मैं फिर कोशिश करूंगा कि अखबार ने जो जिक्र की है आप तक पहुंचाने के लिए जो अखबार में बात लिखा है। भैया जी, सिर्फ डेंसी एंड कैश बोनस सुरीनाम का रखेरिंग मिनिस्टर फॉर फिनांसियन अरमान अक्षयवर सिंह, ये आप लोग को वादा दिया था ना? और काहे के वादा दिया था? क्योंकि देश में जो समस्या है कोविड 19 वगैरह, इसी कारण से लोगों ने जो रखस्ते किया था ना, उन लोगों को सिर्फ डेंसी एंड कैश बोनस मिलने वाला था। मिनिस्टर ने कहा कि उन लोगों को उसी समय पर पैसा मिलना चाहिए था, लेकिन बाद में पता चला कि काफी लोग हैं, काफी जनता है, इसी कारण से रोक करके और अब जैसे पहले वादा किया था अब ये होने को जा रहा है। जब बता लेन लोपन फिया SPSB, ये बद्राखन जो है पैसा जितने लोग को मिलना चाहिए वो सब पैसा बैंक में स्टोर्ड हो चुका है। द मैंसन क्रेखन हेडफ्राउट, ये मिनिस्टर वादा किया है। भाई जी, एडमिनिस्ट्रेटिव ठीक हुआ है, दिस मैंसन हेडफ्राउट ऑफ नोवेम्बर एंड दिसंबर नॉक डिट हैड ऑन फाइनल, वो लोग को भी पैसा मिलेगा 600 SRD। हम एक ये बात तनी से हर हाल कर दी कि मिनिस्टर ने क्या कहा है। दिस आल्स द मेंशन हैज हेल्प ओवर नोवेम्बर एंड दिसंबर नॉक डिट गहाट हैवन दैट क्रेग इज 600 SRD ओवर गमाट बैंक के अपड्राफ्ट मिल चुका है। आगे चल करके द रजिस्ट्रेशन फॉर COVID-19 ये स्टेन के बात है, स्टेन COVID-19 स्टेन, ये रजिस्ट्रेशन इस वक्त जारी है, रजिस्ट्रेशन इस वक्त जारी है। भाई जी, पहला ग्रुप 15 फरवरी तक रजिस्टर कर चुका है। ये स्टार्ट ऑफ द वेबसाइट फॉर हेल्थ मिनिस्ट्री फॉर आर्बेट एंड वेबसाइटन, यह ग्रुप को एम फॉर द मंथ इन लोग का सोशल एड करेगा फॉर 1500 इनको मिलेगा। क्वेश्चन एम एंड सी फॉर मार्च, मोहन फॉल ग्रुपन से ऑनलाइन रजिस्ट्रेगा। हाँ, तो इसी महीना के आखिरी में जो आरबीआई के जरिए रजिस्टर की है उन लोगों को 1500 SRD दी जाएगी। एज से लेकर सेफ मार्च, ये एक दूसरा ग्रुप को चाहिए ऑनलाइन रजिस्टर करने के लिए। एंड 8 मार्च मोटेश ओक अलकरेखन, भाई जी रजिस्ट्रेशन करना चाहिए, अगर आप ना रजिस्टर करेंगे तो आपको कुछ ना मिलेगा। भाई अरमान अक्षयवर सिंह फॉर फाइनेंशियल एंड प्लानिंग, ये वादा दिया है, सिर्फ डेंसी एंड कैश बोनस ये अभी जो लोग को ना मिला है ये मिलेगा जरूर। ये भैया लांटी के सिपाही के सब गाड़ी 20 ऑटोस, ये ऑन द नेमर रॉय बुद्धू के पंप स्टेशन में टैंक करता था, अचानक वहां बर्ड है हेल पुलिस वाहन एक का मतलब यह है भाई जी कि मिनिस्टरी को पुराना रीकनिंग अदा करना चाहिए। मिनिस्टर कैनेट अमोक्सी, जस्टिस या पुलिस का मिनिस्टर, ये बातचीत कर रहा है
ये मुसीबत जो आ गया बीच में, ये अख्तिस्तान जो रिकनिंग बा रॉय बुद्ध साहब कितनी सालों से पैसा नहीं पाया होगा, अभी कुछ दिन तक सोमवार को 305 तक हर एक पुलिसी फोर तक मिला था टैंक करने के लिए, लेकिन कब तक भरी हो 305 तक कहां से पैसा आता है? तो इसीलिए ये ब्रांच ऑफ के मामला मिनिस्टर बातचीत कर रहा है, हो सकता है कि रॉय से बात करता होगा या और कोई से बातचीत करते होंगे। लॉकडाउन लॉकडाउन सब कोई जानत है कि लॉकडाउन है। सवेरे भाई 3:20 पर एक ऑटो बस्तीर्दर एक का हम बताएगा इतनी स्नेल है से गाड़ी क्वाटावैक पर चला करके और हो सकता है कि कंट्रोल जैसे बस्तीर दर रेट मैट फ्रेई हो स्नेल हेट एंड फरलोर दूर तक नोक टू ऑन बकेंडर रेजन द मार्ट ओवर एट स्टीर। अरे बप्पा रे, गाड़ी चलाता है सवेरे सवेरे लॉकडाउन के समय तो इतना जोर से गाड़ी वो चला करके जा रहा है, पहले इलेक्ट्रिक मास्ट में धक्का लगा, उसके बाद में शटिंग में बस्ती जर गाड़ी में से छटक करके एगो तरापुर एगो घर के सीढ़ी है वहां जाकर के गिरा और दम तोड़ दिया और गाड़ी वहीं उलट गया। घर के मालिक सुनी धक्का हल्ला सुनी, सोचा कि कोई चोर आया है, कोई चोरी करने के लिए आया है, दोनों प्राणी घबरा गया जग गया। और जब धीरे धीरे उतर कर देखे है तो देखे एक गाड़ी उल्टा पड़ा है और एक आदमी लेटा है सीढ़ी के नीचे। ये सिपाही को तार की सिपाही पहुंचा लेकिन तब तक इस आदमी का सांस बंद हो गया था, घर के शेतल भी टूट टाट गया है, दाकफान खराश टूट गया, एक बिश वहां पार्के था उसमें भी धक्का लगा, दिसंग तरफ स्वाल बसखा दे। प्यारी जनता, एक इंसान क्वाट ओवर द्री के बाद है लॉकडाउन के समय, घर के मालिक को मालूम ही नहीं था कि एक इंसान सीढ़ी के नीचे देहांत पड़ा है। ये बड़ी गजब की बात है। हम लोग हमेशा लोग को समझाते हैं भाई जी कि जो लोग गाड़ी उड़ाते हैं दाम पर वो लोग स्टीयर कंट्रोलर जरूर छूट जाता है और वो आ रीडिंग करता है। तनी फोर्सिक तक रहियो भाई जी, ये बहुत मुसीबत वाला बात है ना। तो हम अपने जनताओं के लिए, जनता देखो बात ऐसे है, एक ब्रो फिक्चर और एक मोटर गाड़ी ही नारवैक में दोनों अपने को टकराया है भाई जी। पता चला कि ब्रोफिचर उस सवारी के पीछे के केवाड़ी में धक्का मार दिया पोर्टीर में और नीचे गिर पड़ा। ब्रोफिचर को ज्यादा चोट लगा, सिपाही आया और तो बस्तीर्दर एक कॉपी पर रई विवेश दिखाता है लेकिन वो पर खबोर तो दातिम नहीं है, इसलिए गाड़ी को बसलाख में ले लिया सिपाही। बस वाहन से बसलाख करो मन, उनका सवारी स्नेक वाहन से खींच करके सिपाही ले गया है। ऐसे ऐसे बात है भाई जी। हाँ, अब हम आपको बताएंगे भाई जी, सूरीनाम का रखेरिंग हम पहले शुरू करते हैं, जो रखेलिंग बीत चुका, जो रखेलिंग चला गया है।
वो रखे रंग भाई जी एक कसाफ फैब्रिक ने बनाया, एक कसाफ फैब्रिक। और अब एक नया मिनिस्टर बैठा है फीफी का, ये नया रखे रंग। अब ये लोग कसाफ फैब्रिक में कंट्रोल के लिए गया है, दिस एक पारा में है। बस क्या देखे भाई जी, मशीन सब चला गया, ये ना है तो वो ना है ना, अनेक अनेक प्रकार के चीज देखा। अब पता नहीं कि वहां पर कसाफ फैब्रिक रहेगा या फेफुर फैब्रिक रहेगा, क्योंकि वहां पर आधा तिहा चीज है और आधा तिहा चोर उठा ली गया है। हो सकता है कि क्लर्क रिपोर्ट से पता चलेगा कि मामला क्या है भाई जी। फैब्रिक बना, सब कुछ बनल, लेकिन एक रुपया के फायदा नहीं हुआ है। गजब गजब की बात है भैया जी, गजब गजब की बात है। सुनेंगे एक औरत, 26 साल का औरत, इनका जन्मदिन थी, जन्मदिन। और जन्मदिन सब लोग बैठ करके शराब पी रहे थे। द फ्रॉ फीर द हार फॉर यार दाख मैथ आर फमिली। औरतिया मारे भैया, घट घट बोतल बोतल दारू, काजनी ब्लैक पुश या ब्लैक काउंची, लेकिन पियत रहा कचर दम, कचर दम दारू अल्कोहल, बस वही पीते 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 दारू फ्रिंटुआ से झगड़ा होने लगा। गुस्सा से बैठ ले गाड़ी बप्पा, हो कसनल है इसे भरल गाड़ी लेकर के वहां से एडी ब्रूमा स्ट्रैट में पहुंचा, रेक्टिंग फ्रॉम द सोफिया लान। लेकिन जब बख्तवा घुमाई बेचारी, पिए तो शराब, सर पर शराब भूत शराबी लगा है दिमाग में, बस रेख से बॉक बनाई इसने सोफिया लान में आने के लिए, बस तीर छूट गए, स्टीरवा छूट गए, ताकि डांप से छटक करके गाड़ी शटल में जाकर के मारी। वह न टेकर इलेक्ट्रिक मस्त वो टूट गया दो टुकड़ा में। ओकरे बाद में एक दूसरा स्कूटर में लगा, वहां जाकर गाड़ी रुका, औरतिया को उठा करके न इस तरह पुलिस बिरो को लोग ले गया। पुलिस बिरो बैठाते बैठाते जब नशा टूटा है, नशा कटल उनकर ब्लॉक पूछ के, तो सिपाही ने उनका हाल देख करके न काके उनके घरे भेज दिया। इस नीट एज हेड बजेट फॉर अ रेड बेस हेड फोर टेक दैट फॉर से कटेस बहुत हार टू। प्यारे भैया बच गए, कुछ कुछ न भे बेचारी को, अरे कुछ न भे महरुआ के, लेकिन गाड़ी छितरा गया, स्लिप वाहन के द्वारा गाड़ी को खींच के लोग ले गया है। एक सही सही आदमी, सही सही का नाम, 25 साल के आयु में मंगर को कपास स्ट्राट में इतना गुस्सा, इतना गुस्सा, इतना गुस्सा बप्पा कि एक टेलीकम्युनिकेशन बदरेव के गाड़ी को नुकसानी पहुंचाया है। वो लोग इंटरनेट यानी कि टेलीकम्युनिकेशन बदरेव वहां पर कुछ रिपेयर कर रहा था, काबल्स वगैरह, काबस वगैरह के मरम्मत हो रहा था। सही सही गया, बोले भैया इंटरनेट क्यों नहीं हमारे फोन पर। आदमी ने कहा यानी कि टेलीकम्युनिकेशन बदलाव का, अब बोले अभी अब हम लोग अब काबल बदल देंगे तो तुम्हें, बोले तोरी ऐसी के तैसी कर ऐसा ऐसा बात बोल करके मऊ से लगा फोर फार करने के लिए। एक लकड़ी उठा करके मारी से डी स्पीकर
آئینہ پھاٹ گئے اور آدمیوں کو لگا چوٹ, وہ کہ ہاں تو پھول پھال گئے بپا, انہیں سپوت ایسے دے ہلپ کو جانا پڑا. تو سپاہی بھی بیش میں آیا اور سی سی کو پکڑ کر لے جا کر کے بند کری سے, آپ سمجھئے دے یہ معاملہ ہم آپ کے سامنے اب رکھنے کے لیے جا رہا ہوں. یہ معاملہ جو ہوائی جہاز کے ککرو میں ہوائی جہاز کے ککرو میں کاکی لینڈ فلکٹرخ میں جو لوگ ڈرگس رکھا تھا, یہ ایک ہوائی جہاز کے ککرو میں اور کے کے رکھی سے رہا. اب سنیے تو تماشا بھیا, یہ مقدمہ آفیسی فرشتیسی شانتا مہادیو ہلا ہلا کر کے بھیا جج کے سامنے سزا سنائی ہے یا سزا کے مانگ کی ہے, یہ مانگ کرتی ہے اور رخت سناتا ہے. سنیے, کلیفورڈ ایم فرجل ایس جی چندر پرساد مارشال ڈے میلفن ایس فریٹس آ رومانو ڈے میکس آ رائنو ڈے مارسیانو پے ڈیگو وے میگول ایم گلین ایل, یہ سب 7 مارچ کو سیس کلو کو کائنا ان دا کیوکن رینٹ لینڈ فلکس ٹیک میں جا کر کے رکھا, یعنی کہ یہ لوگ نے بھیجنا چاہتے تھے نئی زیلینڈ میں پیسہ کمانے کے لیے. فرخیل ایس اینڈ گلین ایل تین سال کے سزا $3,000, جیتندر 5 سال کے سیلس طرف $5,000, مارسیانو مارسل ڈے میلفن ایس فریٹس آ 12 مہینہ سیلس طرف, ڈیگو 12 مہینہ سیلس طرف, میکس آ میگول ایم 12 مہینہ سزا, رائنو ڈے رومانو ڈے کلیفورڈ ایم 12 مہینہ کی سزا. پیارے جنتا, اور ویسے مارسیانو مارشل میلفن فریٹس ڈیگو میکس میگول رائنو رومانو اور کلیفورڈ کو دان لگا 2,000 ایسا دے, نہ بھرے گا تو 2 مہینہ اور سنت بوما. اب جج مورین دیالا کے سامنے یہ مقدمہ آئی ہے, ریختر مورین دیالا ڈیگو ویکسٹر فور لو پکن فرائی ہیڈ کسٹل. پیارے بھائیوں, لیکن 17 مارچ کو سیفتی مارچ کو مقدمہ آگے بڑھے گا, ایڈوکیٹ لوگ ان اپنے کلائنٹ کو بچائیں گے. سزا تو شانتا نے مانگ چکی ہے, مورین ہتھوڑی پہ جا کر کے اب دیکھو 17 کے بعد کیا کرنے جا رہی ہے. چلیں گے پیارے پیارے لوگ ریسرچ پر, ہماری وہ کل 5 آدمی کو ڈاکو بلاسٹرات میں گرفتار کی ہے, یہ ڈاکہ ڈر لے اسی کارن سے ایک خراش امرستر کے آس پاس میں بہت طرح کے مال, یہی لوگ پر شک ہے اور یہی لوگ کو سپاہی گرفتار کی ہے. ٹویٹ ٹیلیفیسی تسٹالن ایک سرکل ساخ ڈیفی دے اسپیلر الکوہولی سے ڈرنک واپن جیسے اسی اور بہت طرح کے سامان یہ بسلاخ میں ایک شہر سے لیا ہے. جنتا, اگر ان سامان میں آپ کا کچھ سامان ہے تو آپ ترنت کانٹیکٹ کیجئے پولیس سے,
पुलिसी से कांटेक्ट कीजिए भाई जी, तो रशिया से पर मारी वो, क्योंकि ये पांच आदमी बता नहीं पा रहा है कहां कहां जाकर के ये लोग ने चोरी की है। एक दो साल के लड़का कल उनकी मैया ने वानिका सिकंद है इसमें लेकर के गई है। अंत्य यार यमच मालूम हो कि ये लड़का तो डीआरए था, पेट झड़ते थे। जब ये सिकंद है इसमें पहुंचा तो ये लड़का के सांस बंद हो गई, यानी कि ये लड़का मृत्यु हो गई है। जब पुलिस से खाम यार इन बसला खनूमन, क्योंकि ये बच्चा पहुंचा जब सिक्के हैस में तो ये मर चुका था। जब पुलिस फाल देगी दौरा ये समस्या को अंधसुक कर रहा है कि सच्चाई क्या है, ये दो साल के लड़का इनका मृत्यु कैसे हुई है। एक भयानक बात सुनियो काकी, एक भयानक बात सुनियो का श्रवण कुमार एक बदरई पे काम करता है, गाड़ी चलाता है, पैसा लाते पैसा भरता है, ये सब कुछ करता है ना। श्रवण कुमार ये पुराना जमाना के श्रवण कुमार नहीं है, ये आज के जमाना के श्रवण कुमार है। का भैया जी ये जेल में है, ये श्रवण कुमार इन्हें कहीं से पैसा जाकर के लेना चाहिए था बदरेफ के लिए। 320 SRD, 320 SRD। अब ये पैसा लेकर के इन्हें अपने बदरेफ सिलाइजर या मालिक को ला करके देना चाहिए, लेकिन शरण कुमार का क्या कहता है कि जब यह पैसा लेकर के गाड़ी में बैठा और चलाने की कोशिश की तो दो डाकू ने खवापन नटफेश फिरवापन उन्हें आकर के मरमो कर ले उकरे तमाचा मारी मुंह पर शरण कुमार के, और जब शरण कुमार को तमाचा लगाया है तो 2.5 घंटे बोले हम बेहोश हो गए थी, 2.5 hours bewusteloos। तो जब हमारा आंख खुला तो 322,000 पैसा डाकू लेके के चला गया। रेक्टर डंकन नानू के सामने ये मुकदमा है। शरण कुमार कहते हैं कि रेक्टर ये डाकू लोग हमें 40 किलोमीटर उस जगह से 40 किलोमीटर ले जा करके और डैम के किनारे उतार करके हमारा हाथ पांव बांध करके वहां से चला गया, हाथ गोड़ बांध करके चला गया, बोले हमें लूट करके गया है। जो बेस चलाता था भैया श्रवण कुमार वेट लंग्स द वैखनार माता माता वहां ये बेस मिला। श्रवण कुमार को रास्ता के किनारे में इनका हाथ बंधा है और जो आदमी उनका हाथ खोलने के लिए गया है वो कहा कि उसका हाथ खुला था, वो बैठा था और रसरी घुमाव रहा लेकिन बांधल नहीं था। हेड कॉम द बना दे ऑनवर्स खेल फोर दैट श्रवण कुमार का एस बरू बोले कि एक बोले
कि जब यह सब बात हम देखीला सुनीला तो कम आशा है कि शरण कुमार को डाकू लोग आकर के लूटे हैं, क्योंकि बेस में न कोई चोरी की, बेस में न कोई टूटा फूटा कुछ नहीं। दाराम लेट हेम हेट हेम दैट निच आलस प्लेस इस। और शरण कुमार का हेफ्ट फ्रॉम द बरोविंग geen schram overgehouden. आप समझ लो काकी, इनके साथ कुछ न है, कुछ न कुछ न कुछ न। तो आप समझ सकते भैया जी, एक गवाह ने कहा कि जब जब शरण कुमार पैसा उठवा करे तो मुझे तार करता था, लेकिन यह पैसा द्री हॉर्स एंड ट्वेंटी डजन शरण कुमार हमें तार नहीं किया। इसी कारण से ये ऐखनार शरण कुमार पर विश्वास न करे थे कि लोग ने इनको लूटे हैं। 16 मार्च को राष्ट्र के सामने ये मुकदमा फिर आएगा, तो देखो फैसला क्या होगा। क्योंकि शरण कुमार कहता है कि डाकू लोग जब मुझे मारी से एक तमाचा हम डेढ़ घंटे तक फुलाओ, डेढ़ घंटे तक बेहोश। भैया जी अब देखो, आप लोग बच के रहियो, तुम्हें कोई तमाचा मार दे तो तू भी जइयो एक आध घंटा बेहोश हो जइयो। समझे ने काकी, एगो निकेरी में एक फे है फरी देखे फान पादी प्रोड्यूसेंटन। अब ये इस आदमी का या फोर्सर का नाम है ब्रामदेव राम पदारथ, मिनिस्टर प्रहलाद शिवदीन जो लांगबो फिजिकल फिशरी का मिनिस्टर है, उस मिनिस्टर से वो चाहते कि वो मिनिस्टर जब धान कटेगा, अब से जो धान कटेगा उस धान का प्राइस 300 SRD एक बस्ता होना चाहिए। हे भैया, फ्री नखिंग फन पादी प्रोड्यूसेंटन फे इसका फोर्स है ब्रामदेव राम पदारथ जी। मिनिस्टर प्रहलाद सिंह जी को चाहिए धान कटने से पहले आपको प्राइस पर बाल 300 SRD ऐलान कर देने के लिए। राम पदारथ मिनिस्टर से खुशी नहीं है, वो कहता है कि ये मिनिस्टर रई सेक्टर के लिए कोई इन्हें चिंता नहीं है, उन पर ये ध्यान ही नहीं रखता है। ये आदमी कहते हैं कि राम पदारथ कि मिनिस्टर सिर्फ फिशरी सेक्टर के बारे में सोचता है और काम करता है। ही निस्तमाकन मैं द रेस बोरन। बोले मिनिस्टर निकेरी में आता है, कोई आदमी जो इस सेक्टर में काम करते कोई से ये काम नहीं करना चाहते और मुलाकात भी नहीं करना चाहते। निस्तमाकन वट एर ही खबर मेरिट राम पदारथ। भैया जी राम पदारथ बोले मिनिस्टर को निकेरी में आकर के रईस बोर्डन से बातचीत करना चाहिए, अगले हफ्ता प्रेस वैकेंट हो जाना चाहिए। फीफी पे फोरमान बोले कि ये खड़ी फिशरी सेक्टर कंबाइनर के बात करता है। भाई जी दारोम लस्टर वाई फंड फे हा पे दे से एल फे फे मिनिस्टर नित दारोम लस्टर वाई फंड फे हा पे दे से एल फे फे मिनिस्टर नित। अब सब कोई फे हा पेयर है, ये मिनिस्टर तो भी फे हा पेयर है।
राम पजारक बार बार 300 रुपया की बात करता है। और अब देखो मिनिस्टर जा करके इनसे बात करता है, बात करते या नहीं करता भाई जी, क्योंकि ये चाहते कि इनसे बात करे धान के सिलसिले में। और धान कटे से पहले भैया राम पदार से बात करना चाहिए मिनिस्टर को। अब हम आपको कुछ COVID-19 के बारे में कुछ कहना चाहते हैं। COVID-19 वैक्सीनेशन फॉर अपमान डॉक्टर लंदन जीफिया कोफैक्स that AstraZeneca vaccine have bestowed officieel horen wanneer zij het vaccin zullen ontvangen. देखो ये मिनिस्टर का विचार है कि जो आगे सरनामे सरनामे यानी कि वैक्सीनेशन कंपनी के कारोबार शुरू हो जाना चाहिए सोमवार से, के वैक्सीनेट होगा के वैक्सीनेट नहीं होगा इसके बारे में हम लोग को भी पता नहीं है, लेकिन पहले सिलेक्टेड होगा और फिर उसके बाद में सबकी वैक्सीनेट करना चाहिए भाई जी। एक भैया अब हम आपको बताएंगे कि वो जो SLM के बारे में बात आप जानते हैं, राजेश राजकुमार उस कुर्सी से हटा दिया गया है और इन्हें इस वक्त बैठा दिया गया है प्रेसिडेंट का ऑफिसर, प्रेसिडेंट का ऑफिसर बैठा दिया गया है। ये कल भी मैंने आपसे कहा था ना, और इस वक्त तो आप तो जानते थे भाई जी कि जब ये चला गया है बलास मैच है दूर लेखन फन पर अस्पताल बदरेफन इन सामवर्किंग मेरे इंटरनेशनल बैंक IDB और ट्वेजर वेर खूब में जिनको बैठाया गया है बहेर फर और जिंदा तीन लोग के हेलो ब्रोना ने एनाद टूकम्स्ट राजकुमार को ये जिम्मा दिया गया है सुरीनाम के प्रेसिडेंट के द्वारा और SLM के कारोबार और कोई संभावता है। ट्रक हाउस बड़ी मुसीबत में भाई जी, ये बेंजीन प्राइस जो है निजाम ओजी फोर्सेटर फॉर द यूनिफॉर्म ट्रक होल्डर्स एंड स्वार मटेरियल इन सुरीनाम बोले कि सब महंगा हो चुका है, सब महंगा। ये सोच रहे थे कि ये रखेरिंग बेंजीन प्राइस और सस्ता करता, बस उसे चढ़ते जा रहा ऊपर में, चढ़ते जा रहा है। ओ ट्रक होल्डर्स खान खबिप्त अंदर हो खब बेंजीन प्राइस है। अब हम न समझ पाएगा भैया का हुई देश में का की। अब सब लोग यही बात करते हैं, सब लोग यही सवाल करते हैं कि कैसे एक सिपाही एक मोटर गाड़ी डीज गाड़ी चलाया है, धक्का मार दिया है डीज फोर टाइफ इस दार में स्वार बिस्खाद एज ए टेख लेकर इस वार गवोन खराब। अब आप बताइए काकी निजाम उजीर तो खुद फर्शीकर आखेंट है, ये कैसे सिपाही के गाड़ी यानी ये नुकसानी अदा करेगा जब वो सिपाही के पास रेलवेश नहीं है। एक गरीब इंसान का सवारी को तोड़ता धारी से ये खाद एड केयरिंग कैसे लोग को
कैसे मिलेगा? भाई भैया तुके पास रही वेश नहीं है, धक्का मार दिया, अब ये नुकसान ही के अदा करेगा? सिपाही के गाड़ी के बनाएगा? और जिसको ये तेखर लेखर को जो नुकसानी पहुंचाया है वो नुकसानी के अदा करेगा? तो ये भैया जी ओजीर, ये फरसी का शाखन भी है, बैचा ये बात लेकर के सोच रहे कि का होगा, कैसे होगा, ये मामला कैसे हल होगा, ये बात जो बैठ के सोच रहा है। ऐसन ऐसन तमाशा। देखो भैया, हम लोग के देश में श्लांस हॉस्पिटल के लिए कम से कम दो नाची के जरूरी है। मंगल के 16 फरवरी द स्कैन ग्लैंस एंड सेफर्स पैराडाइस एक दोनासी जाकर के दिया श्लांस हॉस्पिटल ने। भाई जी ये खास करके सीईओ सीमा जिम्मेदार अरे सब पढ़ते मेरी से हेल्प में जुलन ए फेयर टेक्स हैंड ख फ्लैश लाइट और खशकोंकन। प्यारे जनता, ये बहुत हौसला से ये सब सामान लिया गया है, जिक्र है इसमें। वहां का जो डायरेक्टरी है द परसों फान मेरी से डायरेक्टर मफरो सुनीता नंदन पांडे गोपी सिंह परप्रेक्षण ऑफ डायरेक्टर मफरो सुस होलबंच अन्य डायरेक्टर पिनाशेल साकन मफरो मादरियो एसओ ये सब सामान स्वीकार किया है श्लांस हॉस्पिटल के लिए हौसला के साथ। समझे ना? तो ये खुशी की बात है कि जनता भी अपनी मेहनत के कमाई भी सिख है इसमें भी लगाता है। हम लोग जानते हैं भैया कि एमसीपी बहुत कोशिश करता है, एमसीपी मेलक सेंट्रल वो बहुत कोशिश करता है कि ये मेलक सेंट्रल जिंदा रहे। प्रीतोस्ट्रात क्षेत्र पर एक फेरको पेन भी उद्घाटन की है। प्यारे भाइयों, वहां के जनता को भी सहल तरीका पर अगर दूध के जरूरी है, खास करके बुजुर्ग लोग के, तो वहां खरीद सकते हैं। चाहे कि वहां इतना समय के बाद आया गया है, लेकिन जनता के भलाई के लिए है। फिर को पेंच अगर मेलक प्रोडक्शन वहां मिल सकेगा तो बुजुर्ग लोग को और दूर जाने के जरूरी नहीं पड़ेगा। यह खुशी की बात है। ऐसे ऐसे हर एक अपना अपना बदरेव को जनता के पास ले जाना चाहिए, तब आप आगे बढ़ेगा। और भाई जी 25 तारीख नक्चान है, नेशनल डेमोक्रेसी पार्टी इन द नाक्ट फ्रीडम टू डिफेंड फेब्रुवारी क्रांसम टू लेखन एन एन फाकल टू ऑमस्टेकन बाय हेट मोन्यूमेंट फॉर द रेवोल्यूशन। ये लोग देखता है कोरोना वायरस जो सामने है, साउ द हेर डैंकिंग फॉर द डाक फॉर द रेवोल्यूशन नोट को द्वंगन aan de COVID-19 veiligheidsprotocollen worden aangepast. Er zal geen openbare manifestatie worden gehouden. Niemand wordt uitgenodigd. Ik heb daar gegaan, NDP abhi,
अपना प्रोग्राम, कौन सा प्रोग्राम करेगा 25 तारीख को, यह अभी ऐलान नहीं किया है, अभी तक ऐलान नहीं किया है। और बाकी बात जो हम आपको बताना चाहेंगे वह हम फिर जाता है न्यूजीलैंड की तरफ। आप तो जानते हैं कि राजेंद्र खारगे अंबेसडर अपना खलोस ब्रीफन कोने विलम अलेक्सेंडर को देने के बाद यह अंबेसडर को अब कम से कम हमारे जनता जो वहां है डियास्पोरा उन जनताओं के बारे में सोचना चाहिए। वो जनता के मांग क्या है, वो जनता क्या चाहते हैं, क्योंकि मुझे मालूम है कि वो जनता वहां तो रहते हैं लेकिन उनका दिल उनका दिमाग सूरीनाम में है। वहां पर रहते हैं नीदरलैंड में लेकिन वो लोग का दिमाग दिल वो सब सूरीनाम में है। अगर हमारा देश का एंबेसडर उन लोगों के लिए कुछ कर सके तो करना चाहिए, क्योंकि वो लोग के पास यानी कि अगर वो लोग के पास यानी पेंशन के कागज पत्र है, एड केयरिंग के कागज पत्र है और वो लोग ज्यादा दिन तक रहना चाहते सूरीनाम में, अगर सरकार वहां तो समय न दे तो हमारा सरकार हमारा एंबेसडर वहां की सरकार से बात करना चाहिए इन लोगों के लिए, क्योंकि ये लोग ने वापस आना चाहते सूरीनाम में। जिस तरह से मैंने कहा ये लोग तो रहते हैं नीदरलैंड में लेकिन इनका दिल और दिमाग उनका सोच सब सूरीनाम में है। भैया जी मैं आज और कुछ कहना चाहते थे लेकिन मुझे समय पर भी ध्यान रखना पड़ता है। जनता कोरोना वायरस से दूर रहिए, मास्क नहीं इसका पहन करके देर में इधर से बात करो और जहां जहां भी जाओ जरूर अल्कोहल से हाथ धो करके। को बहुत कुछ था मगर कह नहीं पाए। बेशक फिर आपसे मुलाकात होगा। Koenswijk nummer 3, Saron C. Sriman Rabi Bihari. Zoog kees aat je zoetje na dit hei. Zoog december ke baratarik ik het er. 71 zal ke omer mee. Sriman Rabi Bihari ke saar. Srimati Ratan Bihari Sumai ke bhai. Aarti Roy Ajayan ke mama. Jane ke mamwa sasoor. Farshad or Irzad ke nana. Nederland Den Haag के रहने वाले श्रीमान धर्मपाल सुमाई की मृत्यु हुई है। सूरीनाम में रामबाली सुमाई वह नंबर 23 के रहने वाले थे। अर्थी कल शनिचर फरवरी के 20 तारीख सुबह 10 बजे रामबाली सुमाई वह नंबर 23 पर रखा जाएगा। 12 बजे रामबाली सुमाई वह नंबर 23 से अर्थी उठाई जाएगी। 2 बजे वह नर्सरी पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी कल सुबह 10 बजे रामबाली सुमाई वह नंबर 23 पर रखा जाएगा। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। सूरीनाम और नीदरलैंड से लड़के सुमाई सोख के साथ ये सूचना देते हैं। सोख फरवरी के 12 तारीख 71 71 साल के उम्र में धीरज सुमाई विनोद सुमाई सरोज सुमाई गायत्री सवेरा सुमाई और उषा रामोतार सुमाई के पिता रीना सुमाई जियावन रेखा सुमाई महातन रिशाना सुमाई मिर्ची क्रिस रामोतार और खैरत सवेरा के ससुर सभी लड़कों के आजा नाना और ननवा ससुर नीदरलैंड डेन हाग के रहने वाले श्रीमान धर्मपाल सुमाई की मृत्यु हुई है। सूरीनाम में रामबाली सुमाई वह नंबर 23 के रहने वाले थे।
अर्थी कल शनिचर फेब्रुवरी के 20 तारीख सुबह 10 बजे रामबाली सुमाई वह नंबर 23 पर रखा जाएगा। 12 बजे रामबाली सुमाई वह नंबर 23 से अर्थी उठाई जाएगी। 2 बजे वह नर्जी पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी कल सुबह 10 बजे रामबाली सुमाई वह नंबर 23 पर रखा जाएगा। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। सूरीनाम और नीदरलैंड से लड़के दुर्गा मिसीर सोख के साथ ये सूचना देते हैं। सोमवार फेब्रुवरी के 15 तारीख 87 जीवन 80 साल के उम्र में सीला रामानन दुर्गा मिसीर, मीला केवल भान सिंह दुर्गा मिसीर, निर्माला रामपरी चंद दुर्गा मिसीर, शकुंतला रामस्वरूप दुर्गा मिसीर और राजेश दुर्गा मिसीर के पिता साम राम स्वरूप, विजंती, मीला और आयरिस के ससुर, 20 लड़कों के आजा और नाना, 16 लड़कों के पर आजा और पर नाना, स्वर्गीय चंपावती दुर्गा मिसीर झिनकुराई के पति, स्वर्गीय पंडित श्रीदत्त दुर्गा मिसीर, स्वर्गीय अमृता देवी दुर्गा मिसीर हिंदोरी के बेटा, स्वर्गीय धर्मदेव, स्वर्गीय सुरुचदेव दुर्गा मिसीर के पिता, स्वर्गीय चंद्रभान रामानंद, स्वर्गीय गीता केवल भान सिंह, स्वर्गीय जॉनी रामपारी चंद के ससुर। डाक रात वह नंबर 99 हाईवे के रहने वाले श्रीमान विष्णुदत्त दुर्गा मिसीर की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज्यादा फोरी के नाम से जानते थे। अपने जिंदगी में फोरसेटर था फुटबॉल फरेनखिंग हाईवे स्टार का। अर्थी एतवार फेब्रुवरी के 21 तारीख सुबह 9 बजे डाक रात वह 99 हाईवे से उठाई जाएगी। सुबह 10 बजे क्रेमाट्रियोट अर्थकेक पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी शनिचर फेब्रुवरी के 20 तारीख शाम में 5 बजे घर पर रखा जाएगा। बैठक घर पर की जाती है। बसलोह टकरेंग में कोविड 19 के वजह से तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। केकर बेट वह नंबर 41 डैगफेल्ड से श्रीमान डेनिस याप सोख के साथ ये सूचना देते हैं। एतवार फेब्रुवरी के 14 तारीख 59 59 साल के उम्र में श्रीमान डेनिस याप के पत्नी एंटनी, पैट्रिक और डेनिस के माँ आरती और फानेसा के सास शमीन, शरोमी, कियारा, जेडन और जॉर्डन के आजी केकर बेट वह नंबर 41 डैगफेल्ड के रहने वाली श्रीमती रोसलिन याप परसौत की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज्यादा रोस के नाम से जानते थे। अर्थी कल शनिचर फेब्रुवरी के 20 तारीख दिन में 12 बजे घर पर रखा जाएगा। 3 बजे केकर बेट वह नंबर 41 डैगफेल्ड से अर्थी उठाई जाएगी। 4 बजे हॉट्स वैन हार्ट शमशान भूमि लैस वह में अंत्येष्टि क्रिया की जाएगी। अर्थी कल दिन में 12 बजे से घर पर रखा जाएगा। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। रघुबर सिंह वह नंबर 16 क्वाटा से लड़के तिलक सोख के साथ ये सूचना देते हैं। सुख फेब्रुवरी के 19 तारीख आज 58 58 साल के उम्र में रितेश तिलक, राजनीत रामखिलावन तिलक और ईशानी तिलक के पिता मुरियल तिलक मैकिंटोश, विकास रामखिलावन के ससुर, वियान रामखिलावन के नाना, पंडित मुरली वह नंबर 29 का मेयर सौरख के रहने वाले श्रीमान टोनी प्रेमनाथ तिलक की मृत्यु हुई है। अपने जिंदगी में खपेंशनर द अंडर इंस्पेक्टर फॉर पुलिस था। अर्थी कल शनिचर फेब्रुवरी के 20 तारीख सुबह 10 बजे घर पर रखा जाएगा। 12 बजे पंडित मुरली वह नंबर 29 का मेयर सौरख से अर्थी उठाई जाएगी। 2 बजे वह नर्जी पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी कल सुबह 10 बजे घर पर रखा जाएगा।
पंडित मुरली वैखनमरोंतीस का मेयर शारख से श्रीमती सीता तिलक सुख को सौख के साथ ये सूचना देती है। सुख फ़रवरी के 19 तारीख आज 58 साल के उम्र में श्रीमती सीता तिलक सुखो के पति स्वर्गीय राम बहादुर तिलक, स्वर्गीय धनराजी तिलक गंगा के बेटा पंडित मुरली वैखनमरोंतीस का मेयर शारख के रहने वाले श्रीमान टोनी प्रेमनाथ तिलक की मृत्यु हुई है। अपने जिंदगी में खपेंशनेर्ड अंडर इंस्पेक्टर फन पोलिसी था। अर्थी कल शनिचर फ़रवरी के 20 तारीख सुबह 10 बजे घर पर रखा जाएगा। 12 बजे पंडित मुरली वैखनमरोंतीस का मेयर शारख से अर्थी उठाई जाएगी। 2 बजे वैखनाजी पर दाह क्रिया की जाएगी। अर्थी कल सुबह 10 बजे घर पर रखा जाएगा। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। Dames en heren luisteraars, welkom terug tot gisteren, vandaag en morgen. Rashid Pirkans, Kal A. Jorkal. Dit is de aflevering voor woensdag 17 februari 2021. Mijn naam is Farid Pirkan. Ik presenteer u deze aflevering. We gaan door in deze uitzending van Kal A. Jorkal met minister Pralaat Zoudien, de minister van Landbouw, Veeteelt en Visserij. Minister Landbouw, algemeen. Dan niet specifiek meer over rijst, want altijd praten we alleen maar over rijst. Ik heb het over de groene sector. Hoe wilt u die sector gaan bevorderen? En wat zijn uw plannen om te zeggen van over een jaar of twee wil ik zo'n productieschaal hebben? Farid, zoals ik eerder aangaf, je gaat niet alles tegelijk kunnen doen. Je gaat een keuze moeten maken. En zoals ik al eerder zei, kies voor gewassen met een potentie, een marktpotentie, en welke zich ook kunnen laten verwerken. Dus nu ga ik richting, maak ik een zijweg richting de verwerking. Daar zit het geld. Primaire productie, daar ga ik even terug nu naar zoals het nu toe gaat. Groente en fruit wordt geproduceerd, wordt lokaal afgezet. De lokale markt is klein. Als je even te veel productie hebt, een daalde prijs, is het niet meer interessant voor de boeren, dan stoppen ze weer om daarna weer te gaan produceren. Wij moeten gaan richting export. En met export, als ik daarover praat, dan heb je een situatie hier in Suriname dat wij dicht bij huis geen grote markt hebben. De grotere markten liggen ver weg. Europa, Amerika. CARICOM is wel een markt, maar het is helemaal versnipperd. Je moet goede logistiek hebben om daar je producten af te zetten. Maar het zijn ook op een paar eilanden naast, maar kleinere eilanden. Dus je moet richting Europa of Amerika. En wat zie je als bottleneck daarbij? Transport is een bottleneck. Zoals wij dat nu exporteren. Vers, dan heb je met hogere transportkosten te maken. Dan zie je weer ladingen op standerij achtergebleven. Of dan heb je weer andere problemen met een ziekte en plagen dat je niet mag exporteren. Ga richting verwerking. En zoals ik eerder aangaf, we zijn nu bezig met alle voorbereidingen. De offertes worden nu opgevraagd. Wij willen een verwerkingsunit neerzetten. Waar wij gaan beginnen met het invriezen van producten. En we hebben al een markt nu kunnen verkennen voor panklare kousenband, voor panklare sopropo, voor een oker. Waar zit die markt? Europa? Nederland? Nee, het is nu Europa. Nederland? Niet alleen Nederland, maar ook Engeland en Frankrijk erbij. Oké, hoe werkt die schakel bij jullie? Is het dat jullie eerst gaan planten en dan een markt gaan zoeken? Of gaan jullie eerst een marktafspraak maken en dan planten? Wij beginnen bij de markt. Dus eerst die markt zoeken en dan gaan we planten, inderdaad. Toch? Want zo moet die schakel zijn. Nee. Je moet eerst weten wat je kunt afzetten. Nee, je moet weten wat willen ze. Exact. Want je moet planten wat ze willen. Dus die gewassen, wat ik net noemde, daarvoor is de markt. Okay. Maar ook vanwege mijn ervaring in het verleden. Ik heb ook een poos gewerkt in Amsterdam op de groothandelsmarkt. En dan zie je ook, en nog steeds komen die vragen van, ook uit Londen, waardoor een paar miljoen Indiërs wonen daar. Die zijn gek op onze sopropo. En onze oker. Nou, wat gebeurt er bij de weer met die sopropo van ons? Want die kunnen we niet meer slijten. Nee. En dus nu is al sinds 2018. Ja. De export stil ligt. Oké. En tsunami moest daar huiswerk maken. Wat moeten we doen? Want er zijn mensen die haar
goed bezig waren ermee. Ja, exact. Ja, ze waren goed bezig. En je zag ook overal... En waar, waarom rennen we niet voor ze om te zeggen van... Hé, laten we day and night gaan werken om mijn huiswerk toch En, 6 maanden eerder klaar te hebben? En, we hebben nu, toevallig heb ik het hier liggen, we hebben nu een reportage van de Europese Unie. Mm-hmm. Waarin ze aangeven dat er 95% zekerheid bestaat dat er geen trips in die Sopropo aanwezig is. Mm-hmm. Maar ze hebben mij niet gezegd van, mag je exporteren? Wie praat de Europese Unie voor jullie? Doen de mensen in België die we op de ambassade daar hebben zitten of doen jullie het vanuit Paramaribo met hun? Of werken jullie met de Europese Unie van Georgetown? Nee. En, wat dit betreft hebben we rechtstreeks contact met de Europese Unie in Brussel. Mm-hmm. Maar wat de keuring in Nederland betreft, waar de producten aankomen, is de NVWA. Ja. Met wie onze lokale producten... Wanneer kunnen de jongens weer rekenen dat die Sopropo die Krijla weg kan? Ja. Dus nu, zoals we het hier hebben gesteld, hebben wij de vraag weer gesteld in een paar dagen terug aan de Europese Unie. Mm-hmm. Vertaal dit voor mij nu. Van, mag ik exporteren of mag ik niet exporteren? Ja, en? Of, we hebben nog geen antwoord. Nog geen antwoord. Maar het is 95% dat wij goed zitten. Mm-hmm. Wat is het effect van die 5% nog? Ja. Leg me dat uit. Of moet ik een speciale behandeling geven? I don't know. Geef dat aan. Dus daar wachten we nu op. Okay, maar hetzelfde, als het aangeeft van... Hetzelfde gebeurt ook bij die manje van ons, hè? Ja. Toch? En u weet, ja, we hebben last van die fruit vliegen. En tot nu toe hadden we toestemming om alleen maar fruit, tenminste maaien, van die keren te exporteren. Mm-hmm. Omdat daarin je veel minder last hebt van fruitvlieg dan aan deze kant. Okay. En die dossiers zijn ook opgemaakt. Mm-hmm. Daar is ook pas opgestuurd. U zegt, u wilt gewoon meer naar het verpakkingsmodel, het invriesmodel. En hoogwaarschijnlijk gaat dat via de zeevracht moeten gaan. Ga ik er gevoelig van uit dat het niet meer via de zeevracht. Maar voordat gebeurt, dat gaat even niet morgenochtend gebeuren. Niet meer een jaar. Een jaar, maar dat betekent dat die sector niet een jaar kan wachten, want die moeten doorfietsen. Wat kan die doen met die luchtvaartsector? Want we kennen dat verhaal van Santo Domingo, dat de Afrikaanse landen, die kunnen goedkoper vliegen. Wij vliegen gemiddeld voor $3 tot $4 voor een kilo. Die andere mannen voor $1 voor een kilo. Dat is het verhaal dat ik al 1000 jaar heb gehoord. We gaan met SLM praten. Ik vraag me af, kunnen we nog met SLM praten? Want SLM zit bijna op halve coma nu. Dus wat moet er nog gebeuren om te zeggen van... Kunnen die mannen niet bij elkaar komen? Ik weet niet, het is gewoon uit de vuist praat ik. Zeg, jongen, kunnen we niet een kist charteren en zelf doen? Ik bedoel, ik denk alleen maar gek, hoor. Ja, ja. Nee, want die prijs gaat niet omlaag gaan met SLM en KLM. Want dat hoor ik al 15 jaar hier. Ja, maar zoals jij daar aangeeft, dat is geen gek denken. Ja. We hebben nu al... Die mannen hebben het gedaan met die dieren vroeger, toch? Ja, precies. De dierenexport werd het vliegtuig gecharterd, hè? Die jongens waren slim. In de visserij hebben we hetzelfde. Hmm. We hebben elke week 3 cargovluchten vanuit Suriname met verse vis richting Amerika. Dat is een charter, toch? Precies, is een charter. En waarom kan die landbouw dat niet gaan doen? Nu? Voornamelijk met Nederland. De Vereniging van Exporteurs is al lang mee bezig geweest. En om te kijken van hoe we een vliegtuig kunnen charteren naar Nederland. Ja, een vliegtuighuur is geen rocket science. Je vindt ze allemaal in de woestijn. Nee, de vraag is, je moet het product hebben. Nee, je moet die cargo hebben. Maar voor terug... hebben ze bijna geen cargo. Nu zijn ze bezig te kijken van wat er wel mogelijk is. Je kunt een deal maken met de pakkettendienst. Ja. Dat het een vroeger. Dus dat proces is nu gaande. Ik heb met het laatste gesprek, welke ik had met die Vereniging van Exporteurs, zijn die zaken behandeld. Ik weet dat ze nu weer... Want kijk, belangrijk is, niet om te onderbreken, een kist kan je overal huren. Dat is, niemand moet zeggen dat is geen rocket science. Er zijn bureaus die dat verhuren. Maar je moet cargo hebben. Daar gaat het om. Ja, maar hebben ze die cargo wel in die volume? Want dat moeten ze hebben. Ik zal je vertellen. Er was een delegatie uit Dubai gekomen. Vorig jaar. Maar ik was toch niet minister. Ja, die mannen willen ook veel groente hebben. Want die zijn in een woestijn. Ze willen elke week een 100 ton sturen. Een cargo. Zeg, kun je dat vullen? Ik zeg, nu niet. Want wat wij produceren, eten jullie niet? Nee, het verhaal is bekend. De wereld heeft voedsel nodig. Wij kunnen die volume niet garanderen. Dat verhaal ken ik. Maar voorlopig kunnen we het niet. Nee, we kunnen geen continuïteit geven. Dus het is weer een kippen-ei-situatie. Ja, maar voorlopig hebben we een kleine markt in Nederland. Ja. Een kleine, leuke, fijne markt. Mm. Omdat we Nederlands praten. We hebben allemaal een Bayen en Maya daar rondlopen in Den Haag. Een broer en een zus. We kunnen die toko stellen daarvoor. Dat doen we al jaren. Ja. Waarom moeten we nou voorlopig te zeggen van... ik ga een andere markt opzoeken die ik niet ken... terwijl er een markt daar ligt, Nederland. Want daar doen we al wat mee.
Dus wat dat betreft, nu de private sector daarmee bezig is, ik laat het even doorgaan ermee. Ik tref een voorbereidingen voor wat er over een jaar gaat gebeuren. Mm-hmm. En ik hoop dat ze snel eruit komen. Want ik heb begrepen dat, en nu het gaat via SLM gaan, SLM zegt van, kun je mij zoveel cargo garanderen? En u bent niet de eerste minister van wie ik het hoor die met SLM praat, maar ik hoor nooit het resultaat. Wanneer gaan we het resultaat horen? Kan ik het van u horen? Nee, ik heb geen schuldvraag voor u. Ja, nee, maar ik zit niet bij de onderhandelingen. Ik zou het niet weten. Oh, dat zijn die exporteurs. Dat zijn die exporteurs. Maar u kunt wel een goed woordje voor ze doen, toch? Dat doe ik ook. Ja? Dat doe ik ook. Want, ja, nee. Ik hoor het al dicht jaar. Dat moet gaan lopen. Want SLM is ook geen gratis onderneming, hè? Nee, natuurlijk. Dus u kunt niet verwachten dat de SLM gaat subsidiëren, toch? SLM wordt nu al gesubsidieerd. Ja, ja. Ze hebben $80 miljoen schuld. En dan wil je ze nog meer gaan vragen. Nee, dat klopt. Maar hoe lossen we dat probleem dan op? Want die jongens moeten hun groente ook weg. Je ziet andere landen, ik weet niet of het een... Ja, het was Nigeria. Die hebben nu 8 cargo vliegtuigen. Ja, maar die mannen doen het grootschalig bij... Exact. Wij moeten ook die kant op. Er moet een begin zijn. Onze jongens doen hun best, dat weet ik wel. Maar we zijn niet grootschalig. Nee, klopt. Toch? Maar wat gaat u doen om het grootschalig te maken? Laat het transportprobleem even opgelost worden. Ik zoek het in een andere richting. Ik vind nog steeds die cargo... tarieven te hoog. Dat vinden we al jaren hoog. Ik zoek het in een richting van verwerkt zeetransport, daar heb je maar 30 cent per kilo. Ja. Dan kun je concurreren. En u wilt een onderneming opzetten voor die mensen? Ja. Weer public-private? Ja. Waar dan de overheid. Hoeveel gaat dat kosten? Hebt u al een idee? Ja. Een bouwpugger? Ja. We hebben een idee. Het gaat rond de 5 miljoen Amerikaanse dollars. Oké. Er zou ook een eindeloos verhaal, heb ik gehoord, een centrale verpakkingslocatie komen op weg naar zee. Ja, dat verhaal heb ik al van 10 ministers gehoord, niet van jou. Mm-hmm. Gaat dat verhaal nog door van die vorige ministers, onder uw leiding? Nee, als dit van het invriezen doorgaat, dan gaat het andere van die packing roosters, zoals ze dat noemden, dan gaat dat voor mij niet door. Als een particulier dat wil doen, is het dan hun zaak. Maar dan als overheid zeg ik van, dan werk ik niet daaraan mee, maar als iemand een opportuniteit heeft. Dus die overheid gaat niet meer naar het idee van een centrale verpakkingslocatie? Nee, want het gaat Dat was het idee. Dat was het idee. Maar als een particulier dat willen doen, dan mogen ze dat dan doen. Ze het zelf doen. Maar u bent eerder voorstander om te zeggen, jongens, we gaan naar het verwerken, we gaan naar het verpakken en we gaan het posten naar buiten, met de boot. Waarom eigenlijk ook? Het gaat niet allemaal om transport. Die afnemer in het buitenland, die wil natuurlijk ook producten hebben. En je weet, een tennis daar is, liever een halffabrikaat of pan klaar. Of helemaal klaar om te eten. Maar die willen continuïteit hebben. Als ik een product heb, welke ik kan verwerken en kan opslaan. Dan kan ik buffervoorraden opslaan. Ik kan de pieken bij het aanbod kan ik dan ook verwerken en opslaan. Maar daarmee ook de hele afzet. En die continuïteit reguleren. Ik kijk even daar. Welke locatie wilt u dat gaan zetten? Dat is nog een vraag, want je gaat een locatie moeten hebben waar je genoeg stroom hebt en waar je goed water hebt voor de verwerking. En je moet dicht bij de luchthaven. Waar die productie is. Of bij waar de productie is. Waar de productie is. Dus we kijken naar de gebieden waar die productie is. Ja, daar we denken. Zelf heb ik als LVV heb ik een paar locaties zelf beschikbaar. Ik heb een team nu gezet van, kijk, want we hebben minimaal 1000 kva stroom nodig. Oké. Waar hebben we dat? Wat zijn die locaties? Ja, je moet stroom, je moet de infra hebben. Je moet de infra hebben. Maar stroom en water is heel erg belangrijk. En op de gebied zijn inderdaad een productiegebied. Ga niet te ver van Saramaca en Quetta en Leidingen. Bijvoorbeeld hier is het een concentratie. Als een keer een andere moet komen, 2 juni, dan ga je misschien naar een ander gebied. Okay. Maar dat zijn de zaken waar je toch naar moet kijken. Okay. Kalajor Kal, we praten met minister Pralat Soudin van LVV. Wat gaat u doen voor de agro-ondernemers? Ze wachten op facilitering. Waarop wacht men precies? Ze zeggen van, kijk, als ik naar die bank ga, dan moet ik even mijn cardioloog meenemen, want hoe waarschijnlijk een hartaanval krijgen als ik die rente hoor. Dus ze gaan niet naar die bank, want ze kennen dat resultaat al. Wat kan die overheid doen? Hebben jullie fondsen? Hebben jullie internationale fondsen? Om te zeggen, jongens, middels die fondsen kan ik jullie leningen verschaffen. Niet onze geld, hè? Fondsen. We hebben eerder het Agrarisch Kredietfonds gekend. En u kent het verhaal. Het was een succesverhaal. Maar later door de fusie van de Landbouwbank met VCB was het ergens verdwenen.
En uiteindelijk is het ergens in december 2018 is het opgeheven. Mm-hmm. De middelen die er waren zijn toen gegaan richting NOB Bank. Er was een kast iets van een hele leningsportefeuille en nog een 10 miljoen SAD. Mm-hmm. En wat ik nu begrijp van de huidige directeur van NOB is dat ze verplicht die gelden moesten parkeren bij de overheid in de vorm van een overheidsobligatie of wat dan ook. Mm-hmm. Ze hebben geen geld om uit te zetten. Mm-hmm. Aan de andere kant zie je de behoefte bij de boeren voor lening, wordt het daar gezegd. Natuurlijk betaalbare lening tegen betaalbare rente. Als ik nu zie dat boeren voor hun kredieten, vooral seizoenkredieten, beland zijn bij geldschieters, dan zeg ik van, dit is een kwalijke zaak. Ik hoor een rentepercentage van 6% per maand tot hoger. Voor de dollar? Nee, voor de lening. SRD. SRD? SRD, ja. Dat is een geldschieter. Ja. Die boer kun je vergeten. Die is nu in een soort neergaande spiraal beland. Mm-hmm. Die komt er nooit meer uit. Mm-hmm. Ik heb dit besproken met de president. Mm-hmm. En hij zei, luister, ga zo snel als mogelijk zo'n instituut weer in het leven roepen. Heb ik ondertussen al gedaan, een nieuwe fonds. Ik heb nu onlangs een missie vergaard. Ik heb behandeld de RVM om dat op te richten. Mm-hmm. Het gaat een stichting worden, welke dan onder een bank, een kredietinstelling, ondergebracht gaat worden. Mm-hmm. En wie gaat dat geld erin zetten? We hebben nu reeds, als je praat over NOB, ze hebben een garantiefonds van 28 miljoen SRD. Een 10 miljoen, welke dat zij bij de staat is, dat gaat terugkomen. Mm-hmm. Minister van Financiën is bezig, op dit moment heeft toegezegd 20 miljoen SRD. Ja, want ik denk dat Armand kaler en kaler wordt, omdat jullie allemaal geld bij hem zoeken. Natuurlijk, daarvoor is hij daar gezet. Maar goed, ga door. Maar bij SAMAP bijvoorbeeld, dat project kent u, ligt er 1 miljoen dollar om dan als waarborgfonds neergezet te worden. Maar zo'n instelling moet er komen. Dus als je het bij elkaar optelt, zit je dik boven de 50 miljoen in SRD. Oké, maar die mensen die al deze kredieten krijgen, ik neem aan dat wanneer ze het krijgen, het langtermijnkredieten zijn tegen lage rente, betalen ze dat ooit wel terug of is het een schenking? Nee, het is een lening. Maar hebben ze ooit betaald van die agrarisch kredietfonds? Hebben ze ooit terugbetaald? Je hebt een deel welke betaald heeft, je hebt een deel welke niet betaald heeft. En hierover heb ik al 3 keer gezeten met de directeur van NOB. Ja. Van luister, en als jullie een lening verstrekken aan een boer om een tractor te kopen, en die man koopt de auto mee, kunnen jullie dat checken? Nee, we hebben geen veldstructuren. Ja. Want als dat gebeurt, dan gaat de boer niet kunnen terugbetalen. Ik zeg, luister, hier kom ik in als LVV. Op al die zorgkantoren die ik heb in het veld, lopen er zeker een paar jongens rond met een middelbare opleiding. Mm-hmm. Ik maak ze zichtbaar voor jou. Mm-hmm. Jij traint hun. Mm-hmm. Want zij moeten dan die accountmanagers worden. Zij moeten die boeren begeleiden. Mm-hmm. Zij moeten ook dusdanig getraind worden dat ze de boeren helpen met administratievoering. Ja, ja. Maar ze zijn zelf ook voorlichters. Ja. En dan ga je een effect sorteren. Ze zijn die focal point. Ja, en dan kan ik nu ook mijn resourcekantoor en personeel daar ook gericht inzetten. Mm-hmm. Maar ook voor andere zaken. Mm-hmm. Ze moeten getraind worden en ze moeten daarvoor ingezet. Dus daar bied ik mijn diensten aan als overheid. Van luister, laten we dat doen. Want je moet de boer kunnen volgen. Ja. Dus zo willen we dat oplossen. Rashid Pierkans Kalanjerkal met minister Pralat Zildin. De minister van Landbouw, Veeteelt en Visserij. Daar praten we mee vandaag in deze uitzending. We weten dat we avondklok hebben. Ja. We weten dat we allemaal, als we eventueel in de avond moeten werken, wij een dispensatiepas moeten aanvragen. Dat gaat nu via de politie, het ministerie van Justitie. Landbouwers hebben wat moeite ermee, omdat ze zeggen van ja, nu moet je een bestemming aangeven van A naar B. Maar binnen die landbouwsector heb je geen bestemming A en B. Je hebt meerdere bestemmingen in die keten. En dan lopen ze ermee vast. Dat is één. Een tweede dat ze ook zeggen, vele mensen die in die sector werken, dat zijn 30-40% in die sector, dat zijn buitenlanders, dat zijn Filipijnen, dat zijn Haitianen, dat zijn Cubanen. En die mensen, hun ID-model verschilt met het model van ons, dat het systeem loopt vast. Hoe gaat u dat losmaken voor ze? En hetzelfde probleem hebben die jongens van de visserij ook. Ik neem maar dat ze u hebben gesproken vandaag. Exact. Ben ik goed geïnformeerd? Helemaal. Ziet u? En, vorig jaar hebben we ook lockdowns gehad. En we hebben toen de boeren geholpen met die pasjes van het LVV.
Omdat LVV, zoals ik het aangaf, we hebben van die veldstructuren. Als iemand een aanvraag indient, dan weten we zo van, hebben we met een boer te maken? Of is het iemand die gewoon daar zich aanmeldt voor een pasje? Toen heeft het goed gewerkt, tijdens de lockdown. Ze konden vrij bewegen. We hebben geen problemen gezien. De voorgaande twee weekenden van 1-2 weken geleden was ook een total lockdown. Hebben we die boeren ook geholpen middels pasjes van LVV. En het is niet dat iemand op een lager niveau dat tekent. Dat teken ik als minister. En die afspraak heb ik toen ook gemaakt met mijn collega van Juspol. En die heeft ook toen toegestemd van, ja, collega, doe dat. Want ons systeem werkt nog niet optimaal. Dat hebben we toen gedaan. Totdat er weer besloten is, ik ben door mijn directeur gerapporteerd geworden vanaf 15 februari zijn die pasjes vervallen. En natuurlijk gaan de boeren daarop reageren van waarom. Dat registreren is al een probleem online voor de boeren. En iemand van Rechterhoever, Saramaka of Kommerwijnen die niet eens internet heeft, hoe registreer je die? We hebben alvast wat wij in ons bestand hadden, heb ik mijn personeel ingezet om alvast die ook online te zetten. Maar u merkt ook nu, de druk van de sector is dusdanig groot. De boer wil die onzekerheid niet hebben. Ja, maar bij hun gaat het erom, is een 1, het is omslachtig, dat is 1, 2, ja. Het gaat om hun bestemmingsverkeer. Ja, ze hebben meerdere posten die ze moeten aandoen. En dat is moeilijk te omschrijven in zo'n ding, in een systeem. Dat is een obstakel. Nu, hoe gaat u dat oplossen? Die probleem is al, het probleem is bekend. Die pasjes zijn al bij hun, ook al is het vervallen verklaard. Mm-hmm. Nu ziet u al de sector erop reageren. En morgen hebben we een regeringsvergadering waar ik dit ga opperen van president. En dat wij er serieus naar kijken, omdat de sector nu al problemen mee heeft. Ja. Maar het is niet alleen maar als het tot een lockdown is. Mm-hmm. Sommige bedrijven moeten in de avonturen hun vracht vervoeren richting Zanderij bij exporten van vis bijvoorbeeld. Ja, en die komen in problemen. Die mensen brengen ook hun groente 1-2 uur in de ochtend naar locaties. Boten komen soms in de avonturen binnen. Het personeel moet naar huis gaan. En wat is het model van u om te gaan oplossen? Want u gaat zeggen dat we het probleem kennen. Wat is uw oplossing? Wat gaat u zeggen morgen? Ik blijf bij mijn oud model. Ze hebben al de pasjes al. Het gaat om de bevoegdheid te delegeren waar het voorheen was. Exact. Oké, want de districtscommissarissen mochten vroeger ook pasjes uitgeven. Die zijn ook niet zo content mee, want die mogen het ook niet meer doen. Ja, dus dat heb ik ook begrepen. Oh, dat is ook voor... Oh. Nee, dat heb ik begrepen. Maar ja. Voor mij agrarius, mm-hmm. ik vecht ervoor dat die pasjes geldig blijven. Oké. Hebt u een registratie van kitjers op het ministerie? Los van bedrijven. Maar je hebt ze in bedrijven, je hebt ze ook in kleinlandbouwers en die heb je ook in individuele. Hebt u een database? Nu in pipeline heb ik om een agrarische kamer op te zetten. Mm-hmm. In de vorige hoedanigheid van mij, als voorzitter van de Federatie van Surinamse Agrariërs, hadden we dat al geopperd 2 jaar geleden. We hebben daaromtrent ook toen hadden we een samenwerkingsovereenkomst getekend met de minister van LVV. Dat ga ik nu voortzetten. Omdat ik nu op dit moment, als ik met een druk op een knop moet weten van wie zijn al de mensen die vissen roken bijvoorbeeld, ik noem maar iets geks. Waar zijn ze? Daar heb ik het niet. Als nu iemand komt, zegt van ik wil die en die producten hebben, ik weet niet wie die producenten zijn en waar ze zijn. Maar vindt u het niet erg dat een heel ministerie van LVV geen schuldvraag naar u toe, maar algemeen, het ministerie bestaat zo lang en... Er is geen database. Het hoeft niet zo te zijn dat die database compleet is, maar er moet toch iets zijn. Om de 10 jaar werd er een landbouwtelling gehouden. Mm-hmm. Maar de laatste telling was van 2008. Nu op dit moment heb ik er niks aan. Mm-hmm. Als ik die cijfers moet gebruiken om mijn beleid uit te stippelen, heb ik er niks aan. Mm-hmm. Ik moet een real-time registratie hebben. Mm-hmm. Als ik nu wil weten hoeveel bananen is er geplant, dan moet ik het kunnen weten en waar het is. En wat gaat u daarvoor doen? Dit jaar is er weer zo'n census, mm-hmm. een landbouwtelling. En ik ben nu bezig die ombuiging te plegen. Die gegevens die binnenkomen, mm-hmm. die worden meteen verwerkt digitaal. En die boeren gaan meteen geregistreerd. Wanneer kan ik al die mooie dingen van u weer aan u vragen? Want u deze hebt vraag, zoveel dingen. Maar deze u, vraag u, u hoeft ze nu, want u kunt het morgen niet waarmaken, maar u hebt wel een timeline. Deze vraag, omdat er al een financiering ervoor ready is. En deze vraag kunt u me eind van het jaar stellen. Eind dit jaar. Dan, voorzichtig, hè? Liever zeg je, vraag me
Oké, okay, eind van het jaar. Minister Pralat Soedien, praten we bij in Rashid Pierkans Kul Adjur Kul. We doen het live vanuit Paramaribo, Suriname. Destijds had het ministerie een brandnieuwe keuringsdienst gefinancierd door, ik weet niet of het IDB was of Caribbean Development Bank. Ik dacht in 1999 werd het geopend tijdens het New Front. Heel moderne keuringsdienst, keuringsinstallatie om groenten te keuren, vis te keuren voor het buitenland. En het heeft niet lang staan gehouden, want het vloog in brand. Ja. Niemand heeft ooit een woord erover gerept. Eén, was dat ding verzekerd? Eén, want het was brandnieuw. Het was ideaal voor Suriname, het was een model voor het Caribisch gebied. Ja, we hebben er nooit gebruik van kunnen maken. Niemand heeft ooit kunnen vaststellen, was dat ding verzekerd? Hoe is die brand veroorzaakt geworden? Etcetera, etcetera, etcetera. Maar uiteindelijk moeten we nu weer een keuringsafdeling hebben. Hebt u plannen, hebt u geld, hebt u een fonds ervoor? Want ja. Ik begreep vorig jaar of twee jaar geleden dat ergens een fonds was die zou komen, ja. Maar ik heb er nooit meer wat van gehoord. Nee, inderdaad, het gebouw was in brand gevlogen. En die details, je hoort ook verhalen van verzekerd of niet verzekerd, maar dat ik vind het middelijk, was er toen niet bij. Wat er nu gebeurt, is ook met de IDB-lening worden die zaken nu afgemaakt. Het gebouw is voor 90% al klaar. Apparatuur was ook in veiligheid gebracht. Een paar apparaten moeten nog komen. En die wet, een NIFS-wet, is eind vorig jaar goedgekeurd in DNA. Dus die dingen komen. Dus dat is voor de keuring aan de ene kant. Maar aan de andere kant, de CAFSA, dus de Caribische, een health authority voor planten en voor dieren. Mm-hmm. Ik heb de vertegenwoordiger hier, heb ik ook al een paar keer gesproken. Die dingen komen ja. Er. Dus dat maar ik vind het toch altijd zo vreemd als een internationale organisatie, als de IDB of Caribbean Development Bank iets financiert. Is dat geen vereiste dat hey, jongens jullie gaan bouwen, maar het moet direct verzekerd zijn? Ik bedoel, is dat niet in de raming? Of ze zeggen, hier heb je dat geld en kijk maar wat ja, je doet. Ja, nee, zo werkt het niet. Nee, dus nee. Is er geen verzekering? Ik weet hoe het toegegaan is. Je weet bij de bank, als je een hypotheek gaat nemen voor een huis, dan zegt die bank, je moet hem verzekeren, toch? Ook een levensverzekering. Dat moet je ook nog hebben. Dus die bank moet hopen dat je lang leeft. Ja, klopt. Ja, en hoogwaarschijnlijk willen ze ook nog een medisch rapport van je hebben. Bij wijze van spreken. Ja, is er geen vereiste voor dit soort dingen? Voor IDB, zoals het nu toe gaat, moet ik even nagaan. Het antwoord blijft je schuldig. Oké. Okay. Wat de verzekering betreft. Prima. Pralat Soedien, praten we mee. Minister van LVV en Kalajodel. Kip, minister. We consumeren veel kip. Ja. Bent u tevreden met de prijs van een kilo kip waarvoor de burger nu betaalt? Nee, ik vind het nog steeds te duur. Nou, wat wilt u daaraan gaan doen? De laatste, 1 december hadden we een situatie waarbij je te veel keukens waren ingezet, waardoor een tekort aan voer was ontstaan. Dus was er altijd een balans tussen de voerfabrikanten en de keukenbroederijen. En het was vrij stabiel. Tot op een gegeven moment meer keukens werden ingezet. Kwam een nieuwe speler op de markt. Die keukens broederijen ging importeren. En extra keukens op de markt die verbracht. Mensen hier, omdat het feestdagen naderen, hebben extra keukens ingezet. En dat heeft gemaakt dat er een beetje disbalans is ontstaan in het geheel. Keukens werden groot, er was niet genoeg voer aanwezig. We hebben toen met allerlei kunst en vliegwerk, door zelfs een extra rijst uit Nigeria te halen, cargo rijst, hebben die voerfabrieken draaiende gehouden. Kip is nog steeds duur. Kostprijs van kip, wat we hebben laten berekenen, is €26,50 per kilo. En een kip van 2 kilo zo, dat moet de kosten in de buurt van bijna 60-70 SND. Hoe breng je daar verandering in? Het is 30 miljoen kilo consumeren op jaarbasis. En we produceren lokaal slechts 10 miljoen kilo. Dus 20 miljoen kilo wordt geïmporteerd in de vorm van kipdelen, bootjes, bekkenhek, noem maar op. De prijzen internationaal, wat hier wordt ingeklaard als slachtafval, zo wordt ingeklaard. Die prijzen zijn zo laag dat die mannen ons daarmee dood kunnen concurreren. Ook al zou je de invoerrechten verder verhogen, het is nog steeds goedkoper waarmee ze op de markt zouden kunnen kopen.
Ik heb met een ronde gemaakt en ik heb met de pluimveehouders gezeten. Hmm. En ik zeg, luister. Er gaat, en er is nu al een schaarste aan grondstoffen op de internationale markt, wat een mais betreft, wat rijst betreft, noem maar op. We gaan nu richting voedselschaarste. Houd er rekening mee, als mais te hoog wordt of rijst te hoog wordt, gaat kip nog duurder worden. Laten we naar een systeem gaan wat de Amerikanen met ons doen. Laten wij kip produceren en dat wat gewild is in Amerika, maar in de Caribbean voor toerisme, en een borstfilet. Mm-hmm. En ik zal je vertellen, dat kost 8 Amerikaanse dollar per kilo in het buitenland. Laten we ons daarop focussen. Laten we een project daarop neerzetten, dat wij borstdelen exporteren. Mm-hmm. Dan wordt de rest van zo'n kip goedkoper. Dat heeft al bijna meer dan 60% van je kosten gedekt. Mm-hmm. En dit idee, ik heb nu twee mensen aangetrokken om die calculaties voor te maken. We hebben contacten met Barbados. Ik heb daar zelf 2 importeurs gevonden die aangeven en luisteren. Als jullie produceren, we zijn bereid. Mm-hmm. En, wanneer jullie ready zijn, noem de prijs en we zijn willing van jullie af te nemen. Oké, minister, om u even in te vallen erin. Als we zeggen, ja, we krijgen die concurrentie van die buitenlandse kip, dat verhaal hoor ik ook al 20 jaar. Want de eerste importkip kan ik me goed herinneren. Dat ga ik toch nooit in mijn leven vergeten. Die kerstkip. Het was de Aaron kip, kerstkip. Oh, ja, kerstkip. Ja, ja. Die man die is gaan kopen, ik was met hem toevallig in Miami. Okay. Dus ik vergeet dat nooit in mijn leven. Het was een aanbesteding gehouden en 3 mensen hadden die aanbesteding gekregen. En toen had men gezegd, het was tijdelijk, omdat er een schaarste was en kerst moeten we kip eten. En sindsdien is die import nooit meer weggegaan. Dus dat verhaal ken ik helemaal toevallig. Heel goed, is bij me gebleven. Maar waarom doet Trinidad het wel met hun eigen kip? Want ze hebben datzelfde ding ook. Trinidad doet met hun eigen lokale productie, hè? Ook Guyana's. Ja, en waarom kunnen we dat niet doen? Want kijk, ze hebben die importkip daar niet. Nou, kijk, ze hebben hun invoerrechten dusdanig verhoogd. Ja. Om hun lokale industrie te beschermen. En waarom kunnen we dat niet doen? Bij ons was het toen, de toenmalige minister van HI, had het gesteld op 20%. Ja. Later is het 40% geworden. Mm-hmm. Nu is het nog steeds 40%. Mm-hmm. Het moet hoger. Ja, maar die Trinidadianen, alles is local, hè? Ja, ik ken die hele sector toevallig. Ik weet waarover ik praat, minister. Ik ken die hele groep. Ja. En alle kip in Trinidad, dat weet ik wel, is halal. Allemaal. Je mag eten waar je wil. Ja. Oké? Okay? Die garantie geven ze omdat ik die gasten ken. Waarom doen zij het wel? Want ze kunnen die slag wel aan. Het gaat... Waarom kunnen we niet van ze leren? Kijk... Hier moet je alle stakeholders aan boord zien te krijgen. Op dit moment, die commissie is, er is een presidentiële commissie, welke benoemd is. Voor wat? Een pluimvee. Aha, oké. Okay. Toen die problemen ontstonden. Mm-hmm. Dan maar heb je vertegenwoordigers van alle hoe moet ik zeggen, stakeholders mm-hmm. erin. De voerfabrikanten, de slachterijen, de kwekers. Mm-hmm. En het gaat ook heel moeizaam, hoor. Maar wat is het probleem? Het probleem is de belangen. Welke er zijn. En ieder probeert zijn deel te beschermen natuurlijk in het geheel. Dat speelt. Ja. Maar nu moeten wij, met de overheid erbij, we moeten een doorbraak zien te plegen. Guyana doet het goed. Mm-hmm. Trinidad doet het goed. Ze hebben dezelfde problemen als ons, maar ze hebben het kunnen overbruggen. Hier moet het besef komen om samen te werken. Ik heb eerder genoemd, broederschap voor rijst. Mm-hmm. Het gaat niet zo makkelijk als ik heb voorgehouden. Ja, dat weet ik. Er spelen belangen. Want daar gaan die belangen spelen. We hebben hier ook een geopperd broederschap voor pluimvee. Mm-hmm. Heel apart. Voor melk moet er eentje komen. Voor groente en fruit moet er eentje komen. Mm-hmm. Breng alle partijen bij elkaar aan tafel. Mm-hmm. Laat zij zelf bepalen. Okay. Maar dan moet je als overheid wel een target stellen. Oké. Okay. Ik wil even bij die kip blijven, minister. Die kip die wij ook eten, dat is een importkip eigenlijk. Want al die voer zijn importcomponenten. Oké, okay, zelf die broedeieren, als alles is. In feite produceren we alleen op naam water en wat dingen erbij. En arbeid. Ja. Dat is een importkip, onder de naam meat in Suriname. Toch, wat gaan we doen aan die voer? Want de grootste consumptie voor kip is voer. Ja. Want dat doen we niet zelf, want dat zijn importcomponenten. Ja, hierin wat je gaat doen. Voer bestaat uit diverse componenten. Een energiecomponent en een eiwitcomponent. Wat energie betreft, er werd veel mais geïmporteerd, maar nu de maisprijzen stijgen, is er weer belangstelling voor breukrijst hier lokaal. Afgelopen paar maanden hebben wij bijna alle breukrijst wat we konden vinden in Nigeria, en hebben we naar Paramaribo gehaald. Nu ben ik in gesprek met de pelmolenaars
om te zeggen van, want die voerfabrikanten geven aan van, het gaat om 3 fabrikanten. We hebben bij elkaar samen een 3000 ton op maandbasis nodig aan breukrijst. En ik ben nu in gesprek met die pelmolenaars van, luister, bij elkaar kunnen jullie me dat garanderen. Die hebben een paar die zeggen van, ja, geen 3000, maar ik kan alvast met de 500 inkomen. De anderen moeten nog in de komende week, hoop ik, het af te ronden. En dan voor het komende oogst begint volgende week van rijst. Wil ik voor de komende 6 maanden met hun een overeenkomst hebben. En vaak lukt het niet tussen de voerbedrijven en die pelmolenaars zeggen, want dan kom ik als LVV er tussenin zitten. Ik wil van jou de garantie hebben dat je me dat levert. En ik laat het gewoon doorleveren naar de voerfabrikanten. Dat is het een energiecomponent. Voor eiwit, we hebben lokaal geen, door het veel sojameel voor gebruikt, het hoogwaardige eiwit is. We gaan voorlopig even moeten blijven importeren. Want we hebben nog geen sojateelt lokaal. Er gaan stemmen op om dat lokaal te telen. Maar we hebben het nog niet op commerciële schaal bewezen. Het zijn proeven gaande. Oké, minister, waarom? We hebben de lokale kip, we willen de mensen het gunnen, lokale producenten. Hoe meer bedrijven we hebben, we willen iedereen laten verdienen. Ik ben pro-bedrijfsleven, dat weet u. Maar men zegt, ja, die importkip, ja, die keelt ons. Maar zolang die kostprijs van ons hier niet omlaag gaat, wat maakt het die arme man uit wat hij eet? Hij zegt, kan me toch geen woord schelen? Die kip is dood, hij praat niet. En die kip zegt niet mee in Suriname of van Brazil. Dus wat ik eerder aangaf, die importkip, ja, blijft lucratief voor die man die het niet kan betalen, toch? Maar daarom zeg ik dit in de formule wat ik er aangaf. Waarom is importkip goedkoper? Die beste delen van. Ja, we kennen die componenten van. Ja, precies. Dus nu moet je gaan kijken van, je kan niet zeggen van, ik ga nu 10% minder kip importeren. Mm. De lokale sector moet we kunnen garanderen dat er geen tekort ontstaat. Ja. Dit gesprek hebben we gisteren gevoerd. Okay. En van hoe kunnen we dat in een, en dan niet één keer, hoor. Die kippenkwekers hier, zitten ze op hun maximum al? Want er zijn een aantal grote, er zijn. Ja. Ze kunnen meer inzetten. Ze zitten niet op hun maximum? Nee. Want je hebt een lijn en die lijn kan een bepaalde capaciteit. Ook een hokcapaciteit en zo. Oké, wat kunt u doen voor die mensen die nog een ren hebben? Een thuis met een paar kippen en een paar doksel? Want er zijn een heleboel mensen, hè? Ja. Hebt u een lijst ooit kunnen maken? U bent pas daar om te weten van, hoeveel mensen hebben geen kippenren thuis? Met een paar doksa's en een paar dingen? Buiten heeft bijna iedereen. Ik heb zelf ook. Ja. 5 legkippen thuis. Er zijn een heleboel mensen. Mm-hmm. Wat gebeurt met die mensen? Die kunnen zo doorgaan. Wat is daar mis mee? Kunnen ze ermee leven? Nee. Maar ze hebben wel elke dag eieren. Ja, en ze hebben wel altijd een kipje. Ze hebben, precies. Okay. Maar dat is om hun eigen behoefte. Hebt u ook één thuis? Sorry? Hebt u ook één thuis? Ik heb een paar legkippen thuis, ja. Okay. Ik heb zelfs overschot aan eieren. Oké, dan weten we waar we terecht moeten als we eieren nodig hebben. Dan weet u dat, moet u onthouden. Nee, maar het mooie ervan is, je keukenafval, mm-hmm, reis van de vorige avond, noem maar op, gooi je voor de beesten. Ja, je plant een paar klaroens en een dagoblad en zo, je gooit voor de beesten. Ik heb het ook meegemaakt bij mijn oom. Precies. Niet zelf, hoor. Maar nee, maar daardoor heb je dan een stukje garantie, mm-hmm, voor je eiwit. Ja. En dit moet je ook, die mensen die ruimte daartoe hebben, dat moet je ook verder kunnen stimuleren. Oké, okay, wat gaat u doen met die runderen? Bent u ook tevreden met de rundprijs, van een kilo rundprijs? En wat gaat u doen met die stieren en die koeienstallen? Want we willen koeienproductie, we willen veestapel hebben, we willen melk hebben, we willen kaas hebben, we willen geen gouda kaas meer eten. Dit verhaal, wat gaat er gebeuren? Waar zijn die koeien van Algo? Er waren toch tijdens minister Algo zijn een paar 100 koeien ergens gekomen. Waar zijn die koeien, by the way? Waar waren ze opgeslagen? Nee, toch? U kent dat vooral. U bent minister, u moet het kennen. Nou, ik heb gehoord dat koeien waren gekomen. De koeien zijn er niet meer. Waar zijn ze? Kijk, op dit moment, het fenomeen waarmee je zit, is je hebt zware inslachting van je rundveestapel. Een wet die door de vorige minister was ingediend om te verbieden om vrouwelijk vee te slachten. Dat is nooit behandeld geworden. Ik heb het nu teruggehaald. Mm. En met een paar kleine wijzigingen in deze dag ga ik het weer indienen om te behandelen. Dat is je basis. Mm. Je vrouwelijk vee. En vandaar moet je verder kunnen gaan. Je kunt natuurlijk wel een vee importeren. Vers. Maar die moeten zich nog bewijzen. Maar wij zeggen van,
wij kiezen voor een wat een conservatieve benadering. Mm-hmm. En van daaruit willen we doorgaan. Dus vrouwelijk vleesslachten willen verbieden. En dan middels kunstmatige inseminatie. En tegenwoordig wordt ook gesproken over embryo-transplantatie. Weer dat verder gaan opbouwen. Er zijn een paar ondernemers bij mij geweest. En die zeggen van luister, als je het slachten van vrouwelijk vee gaat verbieden. Dan gaat de prijs van rundvlees nog meer omhoog. Kunnen wij niet inspelen op die markt door een vee te importeren. Een kalveren. En hier vet te mesten en dan daarmee de markt te voorzien. Ik heb nu mijn dierenartsen heb ik gesproken van luister, check voor mij dat ding. Want die mensen willen uit Brazilië. Ja, maar is er een verbod dat het niet mag? Je moet vooraf aangeven van waar je het in. Ja, want ze moeten gekeurd worden, exact. Ze moeten niet met ziektes komen, et cetera. Maar er is geen principieel verbod er tegen, toch? Nee, dan waarom moeten ze u vragen? Zij willen facilitering hebben, want u weet, die vorige koeien die waren naar een Babonhol gegaan. Ja, en waar zijn die koeien? Want ik ben nog steeds op zoek naar die koeien. Dus want die waren ook uit Brazil. Ja, die zie ik ook niet. Okay. Ik heb ze een keer aan een haak gestaan en daarna opgegeten. Oké, maar u gaat ook geen onderzoek instellen waar die koeien zijn? Want die waren van particulieren. Oh, die waren van particulieren, die koeien. Oké. Maar mensen, hoe wilt u in elk geval die veestapel opbrengen? U hebt al een idee gegeven van. Maar mensen zeggen, kijk, we willen ook importeren. Wat houdt u tegen dat het niet kan en mag? Nou, het moet gecontroleerd gebeuren. Dus die particulieren zijn geweest. Mm-hmm. Als je die beesten brengt, dan moet je natuurlijk een poos in quarantaine houden. Ja. Waar in quarantaine houden. Mm-hmm. En van waar ga je het importeren? Dus onze dierenarts, de veterinaire inspectie, moet daartoe ook de toestemming geven. Mm-hmm. Moet ook naar die plekken gaan om te kijken van waar je het brengt. Mm-hmm. En wat voor een soort protocol heb je met zo'n land? Omdat zij dan ook toelaten dat die beesten geëxporteerd worden. Dat zijn heel wat details. Dat zijn die technicalities om te voldoen voordat ze hier zijn. Exact. Dat is paperwork noemen we dat, papierwerk afhandelen. Klopt. Toch? Maar als die particulieren willen dan en als ze voldoen aan die voorwaarden, dan moet het kunnen. Dus in feite, iedereen mag zolang ze voldoen, toch? Zolang ze voldoen, ja. Klopt. We hebben ook onze wet en regelgeving. Oké. Rashid Pierkans Kala Jorkal, live met minister Prahlad Sildin. Minister Vis, daar gaan we nou naartoe. Waarom hebt u besloten om een aantal boten van Sevilla's te zeggen van nee, dat mag niet meer daar en dat moet bij Zeel? Want ik hoorde het moet bij Zeel omdat Zeel niet genoeg werk heeft. Dat verhaal klopt niet helemaal. Welk deel klopt dan wel? Dus er waren een stuk of 180 vergunningen uitgegeven voor de Red Snapper vangst. Het zijn met de Venezolaanse boten. Die gecontracteerd worden door lokale verwerkers om vis te vangen in onze wateren en volgens de vergunningsvoorwaarden hier aan te leveren. Aan Zeel was een voor mijn periode, waar ze hadden 45 vergunningen aangevraagd, die ruimte was er niet, hebben ze 30 vergunningen toegezegd gekregen. En het systeem werkt zo dat elk eind van het jaar, dan gaat men naar Venezuela om die boten te contracteren. Het gebeurt altijd voor een jaar. Zeel heeft nu pas die ruimte ingevuld. Mag ik één vraag stellen? Van wie zijn die boten? Zijn van particulieren in Venezuela. Zijn van particulieren, ze vissen en ze brengen die handel hier en jullie verwerken het. En klopt. En Zeel verwerkt het en Sevilla's verwerkt het. Sevilla's is slechts een aanlandingsplaats. Dus aanlanding is geen verwerking, maar Zeel is een verwerkingsplaats. Zeel verwerkt. Oké, bij Sevilla's landen ze aan. Wat gebeurt er daarna als ze bij Sevilla's zijn? Kijk, dus om dit verhaal van Zeel af te maken. Mm-hmm. Ze hebben allemaal toestemming gevraagd voor die 30 boten, om die dan direct aan te meren bij Zeel. Mm-hmm. En dit was boven de hoeveelheid welke naar Sevilla's ging. Mm-hmm. Boven het plafond? Ja, die plafond, dat is nog onder het plafond, maar wat eerder, er waren 180 boten. Mm-hmm. Dat is nu 210 geworden. Mm-hmm. Dus het verschil mocht naar Zeel. Mm-hmm. Geen problemen ermee. Op een gegeven moment, bij het tekenen van die contracten met die particulieren in Venezuela. Mm-hmm. Ene jaar, als er een boot is, contracteer ik het kanzet volgend jaar die maar niet eens is met mij. Mm-hmm. Of dan gaat hij naar jou. Mm-hmm. Of naar iemand anders. Dus toen zag Sevilla's dat boten die bij hun gingen aanmeren, plotseling bij Zeel waren. Oké, daarover hebben we gesproken, we zijn eruit gekomen. Mm-hmm. Dat mag. En die 30 die dan nu binnenkomen, die gaan naar Sevilla's. Mm-hmm. Ik heb hierover al 2 meetings gehad met vakbonden van Zeel en van Sevilla's. Met de voorzitter van CG44 erbij. Mm-hmm. En we zijn tot een akkoord gekomen van luister,
die 30 boten laat ze bij Sio. Maak op het gif, dat is wat extra. Okay. Maar de rest moet naar Sivias. Oké, okay. Minister Pralatjudin, vis brengt toch veel dubbeltjes op, hè? 30 miljoen gemiddeld per jaar, hè? Ja, dollar, hè? Minimaal. Minimaal. Het kan meer. Dus er is veel vis en er valt veel geld te verdienen en er valt meer geld te verdienen. Maar die mensen stropen onze wateren. Wat kunt u daaraan doen? Want ja, natuurlijk hoef ik die vrouw, want ik kunt bijna niks doen, want we hebben behalve een helikopter die niet meer vliegt. We hebben één boot. Nee, dus nu, wat nu, kunt u doen? Ja. Behalve die kustcontrole. We hebben over die 250 mijlzone van ons. Nu gaat erom van, je kent die beperkingen. Je hebt dit genoemd. Deze boten die nu die redsnapper aanlanden. Ik heb de cijfers opgevraagd van vorig jaar. En heb ik gezien dat zeker de helft van het aantal slechts 1 tot 3 keer per jaar hier komen, terwijl ze 12 keren zouden kunnen komen. Mm-hmm. En ik heb gezegd, luister, ik heb die bedrijven die ze gecontracteerd hebben, als er hier geen verandering in komt, dan trek je die vergunning in. Waar gaan ze dan als ze hier niet komen? Ze komen, begin van het jaar komen ze om die vergunning op te halen. Ja. Is mijn conclusie. Correct. Dan gaan ze vangen. Ja. En dan brengen ze het elders. Oh, niet hier. Nee. Maar is er een regeling, een verplichting gesteld? Ik geef u de vergunning en u bent verplicht de vis aan land hier te brengen. Ja, dat zijn de vergunningsvoorwaarden. Oh, dat is die vergunning wel. Ja. Dus in plaats van dat een boot gemiddeld 12 keer per jaar hier aanlandt, komt hij maar 1 tot 3 keer. Oké, dus jij verkoopt het op open water ergens. Exact. Ja. Nu wil ik naar het systeem gaan. Ja. Dat zegt, luister, ik ga geen vergunning voor een heel jaar geven. Als je die man niet ziet. Kom de eerste keer, je hebt 1 trip gemaakt. Ik geef je vergunning maar voor 1 trip. Dus je, prima, je geeft hem iedere keer een license. Ja, exact. En dat ze niet wegtrekken. En dan, als het Frans-Maanse boot is, en we weten een paar keer per jaar gaan ze richting huis. Maar dan met toestemming. Ja. Dus dat wil ik, zo wil ik die snapper. Hoeveel boten zijn er, hoeveel vergunningen zijn er in totaal die nu op de markt zitten? Bij de restsnappers is dan 224 in totaal. Dat is veel. Ja, maar toch nog weinig? We hebben gekeken naar de stok, hoe gezond is jouw voorraad daarbuiten. En je gaat zien, als het ongezond is, dat die vissen steeds kleiner worden, die ze aanvoeren. Maar doen zij allemaal voor de kust of zijn ze op zee? Nee, dus ja. Dus Ik bedoel niet in die 250 mijl, ze dobberen gewoon voor de kust rond. Ongeveer 40-50 mijl. 40-50 mijl. Uit de kust. Uit de kust, daar doen ze. Die stapperboten. Ja. Die stapperboten. En zijn er ook vergunningen die zeggen van, hey, jullie mogen verder? Ja. Die zijn er ook? Daar zijn die tunaboten. Die hebben vergunningen, maar die tuna's komen niet hier aan land? Wel, als je de drukte ziet. Hier? Het zijn tunaboten, geen Surinaamse boten. Ja. Het zijn tuna, je weet, bij tuna is het verhaal apart. Ja. Er is een internationale organisatie, de ICAT. Die beheert zo'n voorraad. En wil jij nu als land lid worden van ICAT, omdat je kunt bewijzen dat het tuna bij jou voorkomt, dan moet je een contributie betalen van een paar miljoen Amerikaanse dollar per jaar. De boten die hier tuna aanlanden, zijn boten uit Panama. Maar ze komen hier aan land? Omdat ze hier buiten onze wateren, op high seas zoals ze dat noemen, en hier die tuna vangen. En wij zijn zelfs, zoals ze dat noemen, port state. Ze hebben alleen maar toestemming om hier aan te landen. Meer niet. Want dit gaat uit de hoeveelheid van Panama. Oké, okay, maar wij doen die verwerking van die lekkere tuna hier niet. Jawel, er zijn een paar bedrijven die dat doen. Doen die dat wel? Maar het is geen verplichting dat alles hier moet? Nee, ze hebben alleen maar toestemming om aan te landen. Ze hebben geen vergunning om te vangen. Je bedoelt aanmeren? Ah, ja, klopt. Maar die lading niet lossen? Jawel, tot hier gelost. Ze komen om te lossen. Oh, ze wordt hier gelost? Ze komen om te lossen en dan van hier verder te exporteren. Van hier wordt het geëxporteerd, die tuna. Ja, dus daar verdient Suriname. Alhoewel het officieel geen Surinaams vis is. Maar dat verdienen we omdat hier wordt aangeland. Arbeidsplaatsen. Waarom is het geen Surinaamse vis? Het wordt toch in onze water gevangen? Het is ver buiten. We hebben 250 mijl. Hoe ver buiten is dat? Nee, die tuna is ver weg. Is verder. Slechts een paar maanden in het jaar komen ze voor. Is het seizoen gebonden? Ja, inderdaad. Nee. Gaan ze hier langs, of voor de rest zijn ze in diepe water. Oké, wat doen we met die grote schepen buiten onze gezichtsvelden om die de boel slopen? Een keer ben ik gevlogen met een vliegtuig over de wateren en niet minder dan pakweg 200 tot 250 boten waren er. Hoe ver? Heel ver. Kijk, het kan zijn heel dat ze... Heel ver. Maar het kan zijn dat ze buiten onze trip een economische zone bezig. Nee, het was onze economische zone. Het zijn 250 mijl waar we niet eens met onze boot naartoe kunnen.
Dat zijn vaak de Venezolanen, de Chinezen en al die gasten waar wij geen overzicht van hebben. Wat wij nu beheren is tot en met onze economische zone. 250 mil, hoe beheert dat? Dat valt onder ons. Ja, maar hoe beheert u het? Hoe controleert u? Je hebt geen boten, je hebt geen vliegtuigen, je hebt geen helis. Die vergunnis, tenminste, ze moeten hier aanlanden. Ja. En ze hebben nu VMS aan boord. Oké, dus dat zijn die legale jongens. Dat zijn de legale. Maar u hebt geen zicht over die illegale. Ik heb het over die illegale boys. Over die illegale heb ik geen zicht. Over die heb ik het. Doe niet, daar heb ik geen zicht op. Op die illegale boys hebben we geen zicht op. Nee, dat moet ik eerlijk bekennen. Ja. Zelfs vis dat met onze vergunning hier gevangen wordt en naar de buurlanden gaat. Mm-hmm. Wel, we hebben geen controle. We hebben geen hoe doen we met onze kleine visserij? We noemen ze klein, jongens op Meerzorg, in Amsterdam. Bevolkingsvisserij. Bevolkingsvisserij wordt ze genoemd. We geven Surinamesvergunningen, maar zeggen Surinamers wel die boos zijn. Ze zijn allemaal Guyanezen. Guyanezen staan bekend daarom. Hoe gaan we daarmee om? Want ze hebben allemaal ook destijds een soort GPS-systeem, ik weet hoe dat ding heet. VMS. Een VMS-systeem. Gebruiken ze dat ding of hangen ze dat ding op zee uit? Of voor de kust uit? Nou, we hebben nu gekozen voor een systeem welke ze niet kunnen uitmaken. Als ze uitmaken, dan krijgen we hier een signaal van zo'n persoon heeft het uitgemaakt. Dan moet je die persoon... Maar dan nog, en dan blijft het toch een impuls geven, dat we dat kunnen opvangen. Dus met dat ze uitmaken, dan... kunnen ze alvast oppakken. Dat mag niet. Het is dus collectief vast vandaag bij u. Hoeveel problemen hebben ze op tafel voor u gezet die u moet oplossen? Het gaat daar meer om een stukje regulering. En, bij hun. Kijk, aan de ene kant, je hebt te maken met die overbevissing. Daar klaagt iedereen over. Als je het hebt over de bevolkingsvisserij. Maar ook bepaalde garnaaltypes. Daar praten we over. En je ziet daar dat die netten welke ze gebruiken op zee, als het 4 kilometer was, is het nu 5 kilometer of 6 kilometer. Als die maaswijdte 8 duim moet zijn, zie je ze ook kleiner worden. En daar letten wij op. Ze zijn ook bang dat ze een keer gaan moeten ophouden als het zo doorgaat. En ze weten dat ik ken die sector vrij goed omdat ik uit die sector kom. Ja, hoe gaat u ermee om dat mensen zeggen dat u belangen hebt? Ik kom bij die sector. Ja, maar je hebt geen belangen meer. Ik heb nu geen belangen meer. Je hebt alles verkocht. Ja, dat is weg. Oké, maar u kent die sector wel. Ik ken die sector al 30 jaar. Want u weet, mensen kijken naar u omdat ze zeggen, u kent die sector, u was er voorheen. En men heeft nog het gevoel dat u een vinger in de pap hebt. Nou, je kent de sector en men is vaak bang dat je de sector te goed kent. Dat is het probleem. Dat is ook een probleem. En dat is ook een probleem, ja. Dat kan ook een probleem zijn omdat je het kent. Exact. Dus u weet ook waar die mazen zijn. En natuurlijk. Want u komt uit die sector. Ja. Precies. Oké. Ik heb nog een aantal vragen voor u, maar ik moet afzwaaien. We zitten al tegen de klok van 10 aan in Kalaanwerkel. Ik heb nog surfen voor u, ik heb kokos voor u, ik heb sinaasappel, ik heb alias, ik heb larwijk. Zullen we andere keer? Nee. Ik heb nog een hele lijst voor u, maar ik denk dat we een vervolg gaan doen, een deel 2. We hopen een kortere versie met de resterende zaken die ik heb. Prima. Ik denk dat we de belangrijkste onderdelen wel al hebben gedaan. Ik ben ready. En dan hopen we dat door te nemen in een andere aflevering van Kalaanwerkel. Waar u gaat, ik mag u bedanken. Graag en dat was 1:03 hebben we de minister van LVV gehad. Dat is snel gegaan, hè? Ja, dat is het. Maar wilt u doorgaan met me? We kunnen door, hè? Nou, andere keer. Ik maak een grap. Meneer Pralasudin, minister, mag ik u bedanken voor uw komst naar Rashid Pierkans Kalaanwerkel. Ik hoop dat u weer een andere keer beschikbaar bent voor een deel 2, want ik heb nog een aantal vragen voor u. Graag gedaan, toch nog willen afdagen. Ik ben altijd bereid. Heel goed, dank u wel. En zo hebt u kunnen kijken en hebt u kunnen luisteren naar Rashid Pierkans Kalaanwerkel. We hebben gehad een mooi gesprek gehad met minister Pranat Sudin. We gaan nog een vervolg met hem doen voor wat aanvullende en openstaande vragen. Maar de hoofdlijnen hebben we wel al gedaan in deze aflevering. Inshallah ben ik er weer zaterdag met een andere aflevering. Ik groet u Ramram, namaskar, Huda Hafi, salam alaikum. Dit was Walid Pierkan voor Rashid Pierkans Kalaanwerkel. Dag. Het lichaam van een dame is donderdag levenloos aangetroffen in een pension aan de Mankiestraat. Het vermoeden bestaat dat zij is vermoord. Het lijk van een vrouw werd halfnaakt aangetroffen terwijl haar mond dicht was gepropt.
Volgens voorlopige informatie was de vrouw samen met de man naar het pensioen. Later bleek de man alleen de plaats te hebben verlaten, met de mededeling aan een werknemer dat hij even naar een winkel gaat. Hij keerde echter niet terug. Toen de medewerkers later polshoogte namen in de kamer, ontdekten zij het ontzield lichaam van de vrouw. Cibrano Piqué is vrijdagochtend tijdens een zoveelse protest tegen het regeringsbeleid door de politie aangehouden en afgevoerd. Hij was met niet meer dan 100 sympathisanten aan het demonstreren zonder vergunning. In gesprek met agenten beweerde Piqué dat hij geen vergunning nodig heeft om te mogen demonstreren. Het is ons democratisch recht om te demonstreren. Hij had te laat een vergunningsaanvraag ingediend bij districtscommissaris Ricardo Bola van Paramaribo Noordoost. Op het moment dat agenten Piqué vroegen om plaats te nemen in een politieauto, komt zijn aanhang in geweer en trachtte met veel gehaal en getrek het geschreeuw te voorkomen dat hij zou worden afgevoerd naar een politiebureau. Het Nationaal Instituut voor Milieu en Ontwikkeling in Suriname kreeg begin november 2020 van minister Silvano Tjonahing van Ruimtelijke Ordening en Milieu de opdracht om onderzoek te doen naar het gebruik van cyanide in de goudvelden. De aanleiding daartoe waren signalen dat goudzoekers cyanide zouden gebruiken bij de winning van goud. Onduidelijk is of het gaat om pure cyanide of een stof waarin cyanide is verwerkt. Er is aan twee laboratoria gevraagd onderzoek te doen, maar de rapporten kwamen niet overeen, waardoor ook de betrouwbaarheid een issue werd. Verder onderzoek is dus vereist. Maar ondertussen is een onderzoek ingesteld door een onafhankelijk buitenlands laboratorium, waarvan het rapport al ontvangen is. Dat wordt nu bestudeerd en het resultaat zal leidend zijn voor verdere stappen. De bewindsman laat verder weten dat ondertussen wordt gewerkt aan het verbod op import van een spul. De Stichting Bosbeheer en Bostoezicht, SBB, heeft deze week weer een lading illegaal hout onderschept. Het gaat in deze om 3 containers op trucks met een lading hout langs de Afobakkaweg, waarschijnlijk bestemd voor de export. Vorige maand werden 13 containers geladen met hout onderschept door de zogenoemde vliegende barricade van de SBB. Ook de recente onderschepping bevestigt weer hetgeen begin dit jaar door president Chandrika Prasad Santokhi is gezegd. De inkomsten uit de export van hout moeten terugvloeien naar de samenleving. De natuurlijke hulpbronnen behoren toe aan het volk van Suriname en zij moeten er profijt van hebben. De staat mist jaarlijks voor $130 miljoen aan inkomsten, aldus Santokhi. De regering heeft het COVID-19 vaccinfonds Suriname in het leven geroepen. Het doel van dit fonds is om additioneel aan financiering door de regering financiële middelen te mobiliseren om COVID-19 vaccins aan te schaffen. Hierbij wordt een ieder in de gelegenheid gesteld om een bijdrage te leveren aan dit fonds, zo meldt het ministerie van Volksgezondheid. Een van de basisvoorwaarden voor dit vaccinatieproces is de garantie van financiële middelen om vaccins te kunnen kopen. De middelen in dit fonds dienen uitsluitend voor de aankoop van het COVID-19 vaccin en daaraan gerelateerde logistieke kosten. Voorzitter Hugo Blanker van de Bond van Personeel bij het Planbureau heeft zijn misnoegen geuit over de Raad van Toezicht bij het Planbureau. Naar zeggen van de vakbondsleider wordt er al getalmd om de voorzieningen van het personeel in orde te brengen. Raadsvoorzitter Mahinder Persat voert de overeenkomst en gemaakte afspraken niet uit. Het personeel wordt daardoor gedupeerd. Er wordt een loopje met ons genomen. De bond heeft de contacten met de raad verbroken en zich voor een gerichte aanpak gewend tot de minister van Financiën, onder wie het planbureau sinds kort resorteert. De bond is niet te spreken over de belangen van actieve dienende gepensioneerden die niet worden gediend. Met enerzijds de mogelijkheid rechtstreekse vluchten naar Miami uit te voeren en anderzijds de olievondsten voor de kust van Suriname, verwacht assembleelid Chambinda
dit jaar nog grote ontwikkelingen voor land en volk. Vanaf juli 2021 zal de American Airlines 5 keren per week rechtstreekse vluchten uitvoeren tussen Miami en Paramaribo. Ook SLM zal rechtstreeks naar Miami vliegen. Nadat de American Airlines begint te vliegen, verwacht ik het drommen aan investeerders voor Suriname. Ik verwacht grote ontwikkelingen vanaf augustus. Binda staat desalniettemin met beide benen op de grond en voegt daaraan toe dat de regering wel wat huiswerk te maken heeft om de kansen voor Suriname te kunnen benutten. De directeur van het psychiatrisch centrum Suriname, Raj Jagannath Singh, heeft donderdag het al vele jaren verloren gewaande medisch dossier van Louis Doedel overhandigd aan minister Amar Ramadien van Volksgezondheid. In gesprek met Dagblad Suriname zegt Jagannath Singh: "Het is de missing link. Ik was toevallig in mijn werkkamer op zoek naar een stuk en stuitte op een dikke envelop in een dossierdoos. In de envelop bleek het medisch dossier van Louis Doedel te zitten. Het had dus vlak onder mijn neus gelegen. De PCS-directeur haalde meteen zijn medisch directeur, Rudy Dwarka Singh, erbij en al snel werd duidelijk dat het werkelijk het medisch dossier was van vakbondsman Louis Doedel. Het dossier is van onschatbare waarde voor Suriname, aldus Jagannath Singh." Het Guyanese ministerie van Openbare Werken en Kanawaima Ferry Service Incorporated hebben de hervatting aangekondigd van een regelmatige veerdienst tussen Molenson Creek, Corentijn en Soudreen, Suriname vanaf zondag 21 februari. Naar verwachting zal afvaart van de veerboot in Guyana om ongeveer 9 uur 's morgens zijn. Het veer zal om 1 uur 's middags terugkeren naar Guyana. Deze dienst werkt tot nader order elke zondag, woensdag en vrijdag. Maar op dit moment mogen vanwege de COVID-19-pandemie alleen Guyanezen en Surinamers van deze faciliteit gebruik maken. We openen geen regulier internationaal verkeer voor passagiers met een ander paspoort, aldus het ministerie in een verklaring. De Surinaamse Vereniging van Psychologen en Orthopedagogen heeft donderdag bestuursverkiezingen gehouden voor een nieuw bestuur voor de periode 2021-2023. De kandidaatbestuursleden zijn tijdens de bestuursverkiezingen bij enkele kandidaatstelling gekozen. Maya Heijmans-Goedschalk is gekozen tot de nieuwe voorzitter. Voor Heijmans-Goedschalk is het van belang dat de psychologie een betere positie krijgt in Suriname en dat de betrokkenheid en participatie binnen de beroepsvereniging wordt vergroot. Het nieuwe bestuur zal zich verder ook concentreren op het vergroten van de zichtbaarheid van SVPO, inventariseren van de psychologische behoeften vanuit de samenleving en lobbyen voor het implementeren van wetgeving voor de GGZ en financiering vanuit de zorgverzekeraars. Naast Heijmans-Goedschalk hebben zitting in het bestuur Eva Stroom, secretaris, Helene Koeman, penningmeester, Donovan Isselt, commissaris Public Relations, Community Awareness and Advocacy, en Bella Fernandez-Vas, commissaris Nascholing en Ethiek.